van harte welkom bij de livestream van Omroep Friesland hier in Burgum bij het eerste klas 4 Leppen. De allereerste wedstrijd van het nieuwe seizoen. En wilst de laatste mensen nog bezoek je het terrein op te komen, meid ze bij ons op voor die primeur. De competitie is eindelijk vrij jong. Dit is het shirt dat we weer geniertje kennen van Simmersport in optima forma. Ja, er is een maximum aan het publiek stelt. Daarmee maar hooguit 250 man publiek het terrein op. Dat is exclusief de leppers en de vrijwilligers en de pers. Nou, die limiet die liep het nog correct mooi binnen de perken te blijven. Tot nota mij Elsenien die voor het stekst het terrein nog op. En dan kunnen we straks dus op meidje voor die eerste wedstrijd in de eerste klasse. De wedstrijd van de tweede klasse, die is hier niet correct nog maar correct aansluiten. En dat weer wel een hele bijzondere, want daarin zeggen we een paar oudgedienden die het waarom komen willen in de eerste klasse. En dat ben net samen de eerste de beste. Ik neem een Arne Galema, de man die 2 jaar hier nog de Nederlandse titel pakte bij de senioren. Hij die 4 jaar hier in Nieuw-Zeeland emigreerde. Kwam waarom even een simmerke om in 2018 toch het NK even mee te lepen. Gierde waarom naar Nieuw-Zeeland, maar is zo'n februari weer in Friesland. Hij werd het nou in Hilaard, mijn vrouw en dochter. En had zijn van ja, ik ga nooit zijn dat ik stoppen, dus ik wil graag weer beginnen. Maar ja, als je een seizoen net leert, dan moet je weer onderom beginnen. En dat betekent in zijn geval eerst een paar kwalificatiewedstrijden lepen in de tweede klasse. En als je dan genoeg meters binnen leert, dan kun je op het eerste beste promotie-degradatiemoment, en dat is in dit geval naar 5 wedstrijden, kun je weer promoveren naar de eerste klasse. Ja, en dat geldt zelfs ook voor de man die het Fjouwer eigenlijk al zien aanskiën toen vierde, dat weer Bart Hellemold. De man is intussen 37 jaar, maar het kriebelen toch. Hier in Burgum is een fantastisch mooie nieuwe accommodatiedelset. Haast alle Nederlandse records binnen jaren vestigen de Aron 2 hier. En Bart Hellemold die even een uitstapje maken naar de sterkste man competitie. Die hem heel goed had trouwens. 2 keer tweede van Nederland in de klasse tot 104 kilo. Die viel hem weer fit, trainde weer eens en zei van goh, nevens mij kan ik het nog wel opbrengen om een keer te vlammen. Want er is één ding wat hij nog net volvuld had en dat is zijn grote wens om 22 meter te leren. Nou, als dat ergens kan, dan is dat hier in Burgum. En let nou hier op dit plak in Burgum de climax van het seizoen plant wijzen. Namelijk op 9 september het NK, de Nederlandse kampioenschap. En dat is het grote doel van Bart Hellemold. Nou, Arne Galema en Bart Hellemold kwamen vanmiddag in actie in die tweede klas. Arne Galema is, nou, voorzien van voorzichtig begang, rustig begang. Keurige afstand van centimeter 80 hier. Santje 29 nog een keer en een wiertsprong. Maar die centimeter 80 neemt hij mee. Hage Hulderen, ik zei jongen, een hovenier, oud Nederlands kampioen junioren. Had een paar hier net lept, maar is echt weer begaan. Die het nog beter, 28 waard hier tweede. Maar de eerste prijs in de tweede klasse, die ging hij, ja, hoe kende ik haast hoors, bij Bart Hellemold. En net zomaar, want hij leepte in zijn eerste sprong 9,85 meter. Dat weer al 4 en 4 uit de eerste van de hele dag. En in zijn tweede sprong, toen ging het helemaal goed en landde hij naar 20 meter 94. Nou, hoe 4 dat is, even ter vergelijking, in Holland ben al 3 wedstrijden West. Daar is Jacco de Groot, de Nederlandse recordhouder, kwam daar 20 meter 40. En Bart Hellemold, na 4 hier zonder lepen, leert nou dus al een hele meter verder. Dat belooft wordt. Nou, Bart Hellemold zal straks in de ren van deze uitsturing ons buis. Hij staat nu nog even naar te genieten van zijn overwinning in de tweede klasse. Om u echt van commentaar te voorzien. Alles is een beetje vertraagd, de tweede klasse. Want er zijn zo'n soort deelnemers dat het schema eigenlijk net te handhaven hier.
De eerste klas leppers samelen haar dadelijk op een scoren. Showen even haar nieuwe tenue, want laten we net vergeten. Er staat een nieuwe sponsornaam op het shirt. Dijkstra Draaisma is de nieuwe haarsponsor van het Friesk Leppersboen. Die zullen even hun persmomentje krijgen en dan zetten we uiteindelijk met de eerste klaswedstrijd. De omstandigheden binnen nou haast perfect. Een lekker warm temperatuurke. Liets zie je wien en het meeste komt van achteren. Dus de voortekenen die binnen heel goed. Bij mij zit nu Gerrit de Boer, de man die jou alle keer kennen van het Friesk kampioenschap. Dat presenteert hij mij u. Ja Gerrit, kist je aan hoe wichtig het is dat de mensen eindelijk weer wat sportje kennen? Nou, ik denk dat we dat het beste al aan kennen wat er van de middag gebeurde. Want een tweede klasse wedstrijd met zoveel publiek, ik denk dat dat haast nooit gebeurt. Dus de mensen zijn blij dat ze weer ergens heen kennen en die ben hier relatief massaal komen. Nou ja, we zullen nu bij de start van deze wedstrijd vanzelf dat er toch nog duidelijk meer mensen komen. Gelukkig, want ze zitten aan die limiet van die 250. Gelukkig lijkt het dat we ze bergen kennen. Want dat zou natuurlijk een soort heel vervelend scenario wezen. Dat je bij de poort zit en maar dat zijn de mensen je maaien er net in. Maar het is gewoon lekker bezet. Maar ik denk dat ze krek beneden die 250 blauwe, daar kennen we een paar bij. Maar dat mensen verlet hebben van sport en verlet hebben van evenementen. Dat kennen we natuurlijk ik vernemen aan het feit dat het jeugdjournaal hier van de Medial weer om opnames te maken van het leppen. Ik dat Radio Treien de waande is. Dus het feit dat er nou weer wat te beleven is en dan live dat het echt weer sporters in actie binnen, dat loopt net alleen in Friesland, maar ook landelijk de aandacht. Want ja, het had natuurlijk wel heel lang door voordat het weer 4 weer. Ja, en de zorg van de organisatie hier in Burger weer natuurlijk dat er te volle mensen op dit evenement komen zoen. Nou, daar wie juist er gelukkig al wat omdenken voor van mensen, alsjeblieft. Wees net benauwd om alles te missen, want er is in elk geval een livestream die je volgen kennen. Nou, de grootste massa had zich daar keurig onthouden. Ik denk dat het voornamelijk hier wat toespubliek is en ouders en vrienden bekenden. En dan kent Krek, want normaal sprutsen Gerrit, dat bij de weg wel, is Burgum een accommodatie. 1200 man, dat is helemaal net ongebrokkelijk, hè? Nee, dat ken je gewoon. We hebben dat vaker zien. Het zit natuurlijk in vaak de wedstrijden dan in de zomervakantie en dan mijn camping in de buurt. En dan komen hier een hulper meestal op boord. Het is toch vaak wel een van de best bezetters aan de best bezette wedstrijd. En misschien te gerren met het FK. Maar we hebben hier wel zien dat het hier stampen en stampvol ziet. De eerste klasse wedstrijd. Nog even Freek, want dat is toch wel bloot natuurlijk wel heel uniek wat Bartje Krekdelsheid had. Want we wisten al dat er wel aardig in vorm weer. Ik ben in training geweest, daar was ik al eens in training geweest. En toen liet Bart al zien dat het er nog redelijk makkelijk aangiet. Maar ja, verdorie, 4 jaar hier eruit, dan ben ik 4 jaar hier ouder. En dan had ik net zo volle trainingskilometers voor het vierleppen maar in de bouten. We zien hem je nou in beeld, want hij rent je vlak om, hij komt je naast hem. Maar ja, had je dan zeggen, maar wat voor een gemak hij dan van mij die 20 jaar niet onderuit perst, dan denk ik van, ja, dat is wel een bijzondere klasse. En ik denk dat er in Holland flink van schrokken is. Want als je dan zeggen dat ze in die eerste wedstrijd in 2040 als vierste oorstaan had, en Bart die komt dan waarom en die zet daar voort en dadelijk zijn klapperdel, ja, dat komt wel even binnen. En dat hebben we de rest jaren vaak oorsoms, jongen. Dan weer de schrik van wat er in Holland gebeurde, maar het is wel heel leuk dat het nou eens een keer de oorkant uit gaat. Ja, en dat betekent dat we de komende weekend waarschijnlijk echt meer dan gemiddelde belangstelling verwachten bij voor de tweede klaswedstrijd. Want ja, zolang die mannen daar nog acteren, die hebben vaak op sneunte mietjes en dan is de eerste klaswedstrijd op sneunte jongs. En door de weekend is de eerste klaswedstrijd op woensdag en de tweede klas op dinsdag. Nou, dan kan die tweede klasse toch wel voor wat spektakel zorgen de eerste weekend.
Ja, we moeten natuurlijk wel even afwachten hoeveel wedstrijden Bart springen kan. Want hij is gewoon echt in chance bij de politie en hij moet ik gewoon chance draaien. Dus het kan wezen dat die wedstrijd mist. Daarom is het voor hem ook belangrijk dat er maar 3 afstand deel zetten hoeft. Want hij kan er mogelijk net altijd bij wezen. Nou ja, dat ga ik zijn. En dan komt hier nou op dit moment de heuvel op in Bart. Maar hij had nog even wat vocht bij hem. En Bart, ik mijn alle leerbesteding dadelijk even de stoel aan die hoor. Maar wij hier er al even door. Ik bedoel, het allereerste wat ik nog af van weten wel hoeveel dit om een voor zat hier in. Ja, we hebben rondkomen is mooi. Maar zo'n seizoen hierpen is van mij nog nooit lukt. Ja, van mij heb ik 1 keer 21 hierpen. Maar saai hierpen, nou, dat had ik nooit verwachten natuurlijk. Ik zei, je krijgt in Holland, we laatst hier ben dat we van die berichten kregen uit Holland dat ze deze 4 springen. Nou is het doorsom. Ja, ik heb vorige week al even lezen. Ik heb contact gehad met Jacco, even een appje met hem gewoon. Ik zal aan die kant even op hebben. Even de boel op scherp zetten. Maar dit maakt lekker veel. Ja, dit is een bevrijding. Maar dat weet in 1984 weer al een bevrijding. Dat, als die voor Delsa is, dan weet van hey, deze is voor het klassement voldoende om naar de topklasse te gaan. Ja, dan kun je nog 2 keer vooruit springen. Bart, hartstikke leuk. Ik zou zeggen, neem mijn stoel hoor. Want daar best vriend hier. En zo wat willen maar de wedstrijd. Dank u wel. Ja, dat zijn de eerste woorden van Bart Helmol. Hij is klaar met zijn eigen wedstrijd. Hut even een hapje naar binnen werken. En hij zal together met mij Jo Versien van commentaar bij deze eerste klaswedstrijd. Die het nou uit IJzet is. We hadden eerst een jongenssprong zien. Dit is de eerste sprong bij de junioren. De stap met 4 door. Komt direct aan de noordkant van de ronde. Nou, daar had de debat en Joert weer even field. Daar was het waar field. Zijn in Friesland is echt begonnen al. We zijn wel los. Ja, die wedstrijd startte sowieso heel mooi. Want die 1984 in de eerste sprong, dat ben ook al 4 bij de eerste sprong van de hele medie, hè? Ja, maar vooral voor het klassement ben er voor mijn gevoel heel belangrijk. Voor mij waren dat heel veel ontspanning en dat ik daarna lekker vooruit springen kon. En in 1984 wist van, ja, dan moeten jongens nog wel redelijk springen voor ze daar aan tak komen. En als dan in de laatste dat even zo allemaal uit zijn kist, is natuurlijk wel fijn. Nou, in elk geval is het publiek weer op scherp zet, want de 21 meter grens die komt voortdurend al in zicht. Wat zijn de verwachtingen van Jong van deze eerste klasse? Nou, ik verwacht toch dat ze een beetje op scherp zijn binnen en dat ze deze kant ook wat opkomen. De eerste baten bij de Famkes zorgen we ook de eerste wiertsprong van de Jong. De Famkes stoplossen is het Inge Haastaan die het verbergen mag. De stap met 4 door. Ik zie hier nog even een Dus 4 pak voor Inge Haastaan. Ja. Maar ik bedoel dat even nog. En hier wordt voor al een hele aardige afstanddeel zijn, want die lijn werd hij op land, die leidt op. Ja, dat is een goeie. Dat is een grote design. Ik heb eerst geen idee, maar voor de jongens is dit een hele mooie spel. Daarachter jongens zijn we dus Inge Haastaan met 4 pak. De derde die ik probeerde mij de Famkes stoplossen, dat is Misse van de Knaap. En de jonge stoplossen is het IJsjongens van die tot 12 meter en 48 centimeter kwam. En inmiddels is eigenlijk niet zo steeds maar al naar de hoorkant kwam. Zo, er is een listprocent. Dus van nou. Nou, deze kennen we, dat is Daan. Toevallig van Burgum. We zitten knap in de stand voor Daan in de waan. Nou, de stand valt allemaal een beetje hoor. Er zijn nog een paar slagjes bij, maar voor Daan wilde hem echt mengen in de grote senioren-sprong. Maar op dit stuit had er op die batten wel de vierste staan in handen. Al zal dat ongetwijfeld verbeteren worden. Dat is Lise van de Knaap. Lise van der Knaap staat op de vierste skans klaar bij de Famkes voor haar eerste sprong.
het idee dat de scoreborden echt nog een beetje activeerd worden moeten, want ik zie daar nog steeds 20 fjouwer nieuwe steen van Bart Helmholt. Ja, het is net zo raar, maar voor nu is het wel wat lastig. Even met je hier met telkens problemen met hem hier te rijden. De boel moet even een beetje inregelen worden en het is al hier nog wat kinderziektes. Daarom beetje van beetje, ik wil vrij de regenlepperij mag zeggen. Maar, Ja, het wordt lang, maar er zijn een hele grote deelnemers. Er zijn haast 60 deelnemers voor de tweede klasse. Dat zei ik over hoe het limit onder de sporters. iedereen wil natuurlijk graag super lang stilzitten. En om dan nou dan wel losmaaien, dat wil het niet missen. En dan zeker op een kans als Burger. Dan kun je wat model zetten. Ja, eerlijk is eerlijk. Burgum had hem natuurlijk al een heer na de grote renovatie ontwikkeld tot absolute topaccommodatie. Het Nederlands jongensrecord, het Nederlands juniorenrecord, het Nederlands vrouwenrecord, de 41ste seniorensprong van Jacco de Droot is hier leert. In 20 jaar dat hij nog een meter verder als een stoel geweest. Ja. En eigenlijk alle records die er in Nederland binnen, haast alle keer ben je leert. Dat zei wat over deze accommodatie. Is dat echt misschien voor de prikkel geweest om te zeggen, goh, ik dan toch nog een keer? Ja, natuurlijk had dat helemaal een deel van de prikkel geweest. We hadden 2 jaar geleden met de scores helemaal vernaaid en toen ben ik al 2 jaar ophouden natuurlijk. En toen zeggen we voort dat je de NK, hoe 4 dat je lem had, wat toen dacht je. Die Arne won maar een hele dikke 21 meter, 21,40 volgens mij. Ja, dan begint het wel extra te prikkelen. En als dan krijgt hij ergens, ja, volgend jaar, daar komt hij, dus tot 20, dan hebben we de NK in Burgum. En het leert veel goed aan. Ja, dan is het toch wel heel verleidelijk om weer eens te bezieken. En als dan van een beetje shirt hoe makkelijk was deze afstand springt, dan kon het wel klappen die hele meter die cadeau krijgt. Ja, voor een grote mensen is het in die zin wel wat verrassend dat zo zei het leven is weer helemaal in water. Want bij die is het blijkbaar hoe ouder hoe beter. Ja, nee, dat zijn oren trainingsvormen. Ik ben ooit geen trainen, ik ben eigenlijk zwidder geen trainen, maar volle meer rust, meer gestel. En dat pakt me heel goed uit, dat past bij mijn lief. En blijkbaar ook bij de sport, want het is natuurlijk echt een hele explosieve sport. De meeste sprongen die binnen 8 seconden dan van start tot landing in zijn kleren. Ja, het lief moet nog een beetje wennen onder deze extreme belastingen. Ja, Lies is een hele mooie springer, technisch. En dan zet je even zijn eigen vol geblesseerd, maar ik zei ze nou. Ze komt verkeerd terug. Ze tegen dat we even een EHBO met zo'n gabatten voor Lisse. De sport is net helemaal ongevaarlijk. Wils van nou even. Ja, de jongens zullen de kant komen. Voor de oergangsklasse Jos Derring zoals hij trekt met een zo'n Ik heb 14-44 springen. De volgende springer komt er al niet Vaassen. De middelste batter Nick Vaassen. Ken die dan daar? Ja, mijn roemverschil neemt hij daar de leiding oer in die categorie. Ja, dit weer Bouke. Sorry, dan weer dit Bouke de Jong. Ja. Bouke heeft 10 in hier springen, jongen. En toen springen we nog wel een meter verder. Die zit elke keer hartstikke mooi in de stok. Dus daar verwacht ik nog wel wat van de senioren aan. Ja, had een PR steen van 1885, dus had het alles heel letten. Nou, dan komt er nou al een mooi aan die kant op, want de lintje leidt daar op een jongetje. En dan leidt een hele meter achter het lintje. Dus, dat wordt knap. Dus we toch even stilstaan matten bij dit heel sneuwe begin van Lise van der Knaap. Want die liet het voortdaliks bij haar allereerste sprong dusdanig blesseerd te rijden dat hij net verder kan. En dat is wel heel sneu. Ja, vaak als ze zo snel al naar het boordje krijgen en stil lezen lopen, dat is net zo'n goed teken. Degene die het hust razen valt vaak wat uit, maar deze is wel heel rustig. Ja, dat wordt nog al gerepareerd. We wachten even af tot Lisa aan het zonnebed is en we iets meer weten hoe. Ja, dit is spietig nog een onderdeeltje van de sport. Het is net helemaal zonder gevaar natuurlijk. Je komt van hege hechte in het zandbed. Nou, in de regel is dat goed vreesd, kan de klap knap opvangen. Maar ja, helemaal ongevaarlijk is het net.
Nee, Spieterenaar je het erbij. De blessures hebben natuurlijk altijd. We springen met stokken van de dames springen met een 10,5 meter stok. 2 meter wetter. Ze ziet verschrikkelijk heeg. Dus ze zit wel 8 meter boven het wetter. Ja, als dan krek wat verkeerd doet in een landing, dan wordt dat voor de afstraft. Ja, in dat geval is het veiliger om in het wetter te landen. Zoals Michael dat krijgt, of Michiel Zijlstra. Alleen nog, ja, het idee van de sport is natuurlijk om zo vier mogelijk in zo'n te komen, zo rjocht mogelijk voor de scores. Ja, dat zijn dingen die just toch vaak bij de beginnende lepperkes. Dan opeens dan staan ze stil en komen ze van zo heeg, komen ze opeens naar beneden. En dan weet ze het even net, dan maken ze een foutje. Ja, dat wordt in deze sport kan je de afstraf vaak met een zware blessure. Jesper Demmer. Oh, die had een hele misslag. Ja, dan is de kracht in één keer gesprongen. Hè? Ja, dan is alles eruit. Dan krijgt de stok voor snelheid en dan zit er achterom de klauwen en dan komt het eigenlijk niet meer omheen. Wilst dit blessureverhaal nou toch wel wat lang wordt. EHBO is erbij aanwezig. Dan is het even de vraag van wie fase. Maar dan wil ik geen enkele risico's naam, dus safety first. Ja, en de EHBO maakt zich eigenlijk niet meer verplaatsen. Dus ze zullen gaan waarschijnlijk lezen totdat er een andere te plaatsen is. Het is de hoop dat ze harder uittillen, maar ik ben bang dat dat net gaat gebeuren. Op de orenbates gaat het spul vol terug. We zeggen strakjes op de middelste batten Bouke de Jong lepen. Dat liep wel redelijk aardig. En dat die ik blikken, want 18,46 meter is best een heel aardig begin voor Bouke de Jong. Nou, Douwe Alma maakt er ook een hele leuke sprong van. Zit mooi in de stok en dan kan hij het voetbal mooi stadig houden. Michiel Soestra dat in het sprong en daarom gaan we zeggen dat trekt naar Johan. Helemaal in de stokking. Ik geloof toch dat ze haar willen verplaatsen. Ja. Nou, heel sneu begin voor Lise van der Knaap. Is toch een van de favorieten in die damesgroep, in de famkesgroep, mag ik zeggen. Ja, en zie je het fantastisch mooi in de stok natuurlijk. Als dat dit soort sprongen de eerste van het seizoen maakt en in de eerste blesseerrekkers, ja. Dat zat het nou lekker. Het is voor Lise het seizoen weer voorbij. Dat is wel hartstikke spannend natuurlijk. Het leek het op de enkel. Tenminste, ik zie om de enkels ook wat koeling zetten. Nou, maar hoop je dat het wat taf valt voor haar. Dat ze nog genoeg gelegenheid krijgt om weer spoedig te herstellen. Better skip van deze kant al. Volk het op de middelste scores. Ik een jongen die al wat langer mee doet. Mooi in de stok. Maar klauwt het toch krek wat er vol achterom. Krek wat er hut door, best de stok kwijt. Ja, dus de kans op een hele mooie afstand wel wat verschil. En dan hebben we bij de jongens hebben we Germ Terpstra, een hele mooie stylist. Nog licht bouwtek. Maar qua stijl een lepper wij graag nog eens mee. Ja, dit is vanzelfs van alle leppers. Ik even een montage in die eerste wedstrijd van het seizoen. De eerste wedstrijd spanning die erbij had. Ik denk dat we de bal streng op de 4 steen had, maar hij had een heel zo'n vlieging. Ja, hij liet wel zien natuurlijk, maar hier met dit soort sprongen dat het er wel niet zit. Dus juist hoe volle gevoel hij al die stok had, maar hij zou weinig ervaring eigenlijk nog. Ja, dat ben wel de talentjes voor de toekomst. Ja, en het is een spulsje, je matte wegje willen je winnen, want er is zoveel talent in Friesland op de bal te vinden. Je kan net met een heel sprongje hier even winnen. De mat wegen worden en het verschil tussen een tapsprong en een wiertsprong is soms maar heel iets. Hè?
Ja, mijn training is net slag als ik net weersprong ben, maar dan ga ik op 7 trainen. En dat werkt het zo net. Dus het is altijd werkje naar stilstaan en soms ook even naar weer gaan. Maar ja, het is altijd ziekje naar het punt van wat is de max. Ja, dan komt ze alleen nog achter als ik eens een keer te volle weg is. Ja, de grenzen moeten opzacht worden. De zeswezen wie vroeger altijd, je moet er net verder springen als de polstok lang is. Nou ja, dat is bij het vierlepen al lang naar het rijk der fabelen verwezen. Want je springen meters verder dan de langste stok. De langste stok is mijn opzetstuk 3,25 meter. Nou ja, ik neem het dan maar even een keer. Het Nederlandse record staat op 22,21 meter. Nu nog in handen van Jacco de Groot. Bij de Hollandse boom. Maar daar wordt dit seizoen jacht op maken. Toch Bart Helmholt, maar ik toch Arne Galema en er zullen meer kandidaten haar melden willen. Die magische 22 meter grens, die zal dit hier onvallen worden. Nou, op verschillende batters staan kandidaten klaar. Famkes moeten de trieën weer oppakken op de middelste batter. Daar staat Jarno Hoekstra van Drielst klaar. Ik een PR van Oerde Jongetje Meter. Dus die kan ik wel eens even uit de baan springen. De beste insprong krijgt wat, maar had hem toch wel heel mooi stil. Service. Ja, keurig. Mooi achtje. Lekker begin voor Jarno Hoekstra hier in Burgum. Hij begint zijn wedstrijd. Ik zeer waarschijnlijk maar een sprong richting die 18 meter. Het is Erwin Lens. Normaal echt een hele mooie stijl. Een gretige jongen. Komt vanuit de tweede klas, dus niet in de eerste klas skaten. Onverwacht. En de wedstrijd bij de Famkes is ik weer ondergang. Bij nummer 104 zeggen we Hilde van der Wij. Had een persoonlijk record van 14,30 meter, maar nu is ze eerst al blij dat ze eerst maar even droeg aan de andere kant is. Ja, wat doet het met zo'n groep? Wat je zorgt dat een van je concurrenten voor dadelijk blesseerde trekken. Zou dat invloed herkennen? In die leeftijdscategorie had dat zeker invloed. Famkes kennen elkaar al jaar. Bij vaak Famkes die mijn groepje onder sport meedoen. Ja, en dan doet dat wel zeer als de differentie daar zal lezen is natuurlijk. En opeens weer dat soort lietse kapjes ik ben bewust van het risico. Ja. Nou, dus dan hoop je dat ze de drie oppakken kunnen. Want de beste aanleiding is natuurlijk dat er echt wel wat goede sprongen zijn oorstenen en dat ze wat te juichen hebben. Ja, volgens mij wacht het de oorlogskansen op de Famkes. Dus we maken eerst de list bij de Famkes nog aan. En dan beginnen we alle jaren tegelijk boven de lijst. Ja, op elke seconde staan 8 werpers inplant per categorie. We hebben 8 topklasse jongens jongen. We hebben 8 omgangsklassers jongen op de middelste batten. En we zijn daar aan de 5e kandidaat bij de Famkes. Net Samarien. Dat is Hanneke Westert. Die dame die had een persoonlijk record bij de Famkes van 14,99 meter. Zijn we de grote verrassing vliegen hier op het FK. Uit het niks lieken ze haast het goud te pakken. Zij wordt jongen als op dit staak een van de grotere talenten in de categorie Famkes. Hanneke Westert. Ja, we staan even naar de coaster, die zit wild te gebaren, maar volgens mij is het lachtbrengen op reden, joh. We zitten ondertussen naar hem brengen en ze mij los. Nou, je zit voor al aardig dreiging in en ze laat wel even zien dat ze meedoen wel. Nog net de vierste. Maar ze mengt zich wel. Ja. Bij de Famkes is het wel altijd afwacht zien natuurlijk. Of ze, hoe ze zich mengen in de strijd en hoe ze uit de winter komen. Vooral ik jongens natuurlijk in de winter toch wel behoorlijk wat kilo's oppikken. In de lengte en in de breedte. Ja, dat is altijd even een afwacht. Hoe komen ze eruit? Komen we nog even waarom op die laatste sprong op de middelste batter van Jarno Hoekstra. Die noteert centimeter 90 in zijn eerste sprong. En dat is een prima begin van de wedstrijd. Op de middelste batter liepen 16 senioren. Aanst krijgen we de 8
topklassers. Nou dus de 8 oergangsklassers. Ja, een oergangsklasse betekent dus dat er junioren en senioren in dezelfde klasse meespelen. Dat wordt bepaald op basis van het klassement. Ja, vroeger gingen we een senioren A, senioren B. En dan wint al je van die oude mannen op de skans. En nou kennen goede junioren zich gewoon plaatsen voor een overgangsklasse. Ja, het is een beetje de mix van de runners-up, steeds maar. Ja. En voor de junioren natuurlijk mooi om voor dat soort grote knapen te kunnen springen. Daar is best alleen maar beter van. Nou, daar komt de grote giel auto allemaal voor wezen. Ja, Triest gezegd altijd, maar. Ja, die is toch oproepen van de wisselgiet. En dat betekent dat er waarschijnlijk sprake is van een serieuze ankelblessure. Lisse van der Knaap. Ja, dat balsje wat in Zandberg leidt, dat staat op haar namen. 14 meter 40. Dat is een fantastische sprong. Die alleen nog heel sneu eindigen. Beelst Berber de Vries niet krijgt hier in het Zandbed te laten komen. Ja, dit laat ik mooi zien hoe dat het met die famkes doet. Ze komen al hier in Belezen deel, ze zien al hier in BH. En ze zegt eigenlijk kon de houding al wel dat ze net helemaal weten wat ze ermee matten. Dus het had wel degelijk effect op zo'n groep famkes. Overmeter en bloedjes centimeter per voor Herbert de Vries. De volgende die eerste op de C-score zit is Pieterik Westra. Springen weer voor de club. Ja, bij de famkes krijgen we nou Pietrix nog. Plaatselijke talent natuurlijk. Dus hier ben ik wel even extra scherp op. Even zien wat ze doet. Ik maak onze jongens nog training aan. En dit is echt wel een famke wat het bok in laten zien. Ja. Ja, ze hebben toch een merkwaardige start in die categorie famkes. Want het zou dus straks blikkend waan kennen dat Lise van der Knaap hier bij wijze van spreken de wedstrijd wint met 14-40. Maar ondertussen al blesseerd naar het ziekenhuis te mat. Wat er verder net in hoe heen komt. Ik hoop natuurlijk dat er wel iemand doorheen komt. Maar dat zou wel het geval kunnen wijzen natuurlijk. Ze ziet fantastisch heeg. En voor de famkes wie dit echt heeg. Nou, ze ziet ik maar vlak onder haar persoonlijk record. Het scheelt maar 22 centimeter. Ja. Als je zou een seizoen beginnen, dan is dat zeer veelbelovend. Maar... Ja, Pietrix is een famke. Die had zelfs al een 15 meter sprong achter haar namen. Dat zei het echt wat door haar talent. Ik herinner me nog dat ze als famke van Sienier destijds Nederlands kampioen was. Griep Sjerk die dat. Toen werd nog zo'n heel lieds famke, maar toen al koersien van deze had wat in de vingers. Ja. Dat zou wel eens wat worden kennen. Nou, ze is een stuk groter intussen. Nog steeds het allergrootste, maar... en deze insprong dan net helemaal lekker. Nee, we hadden vroeger heel mooi troswaaiden. Een hele mooie stijl. Hier is er daarin wat geen verhoor in. En een beetje stiever worden. En eigenlijk moet ze die oude insprong weer een beetje weer waarom te vinden. Dat betekent dat er nog één famke op de score staat om die groep te completeren dat ze alle keer 1 keer leert hebben. Dus Fena Jongsma. En vanuit dan pakken we de wedstrijd weer op 3 scores tegelijk. En beginnen we aan de tweede ronde met de famke stopklasse, de oorlogsklasse en de jongens topklasse. Vierste afstand ontnota is voor Bouke de Jong in de oorlogsklasse 18,46 meter. Op een tweede plak in die categorie keurig Jarno Hoekstra, centimeter 90. En op dit stuit is Volkert Velstra treden in die categorie met 16,61. Wat we zien bij de topklasse jongens, dan gaat daar onder leading Wietse Steensma. Met een keurige 16 meter sprong, 16,21 meter.
Douwe Abma staat er tweede met 15,22, dat scheelt een meter. En 3 meter daarachter Jelmer de Jong met 12,63. Ja, bij de Famkes komt nou in actie Fenna Jongsma. Daar gaat nota onder de leerling Lisse van der Knaap, die dus blesseert aanhekje mat. Tweede is daar Hanneke Wester met 13,82. En wat ken Fenna Jongsma? Zocht er helemaal net zo onaardig uit, maar maakt het net de meeste meters. Dus die zal voorlopig even ontsluiten matten in het tweede deel van die groep. Ja, ik zei rent natuurlijk voort even naar haar springgenoot ta. Ik vrees dat het toch wel even verwerken wordt in die groep. Ja, dit doet wel maar wat met die groep. Dat kist zien een houding van de Famkes die erbij komen te staan. Dat is heel achter op kans ik zeker hoe spritsen worden. Er is personeel ook al van de ambulance. Halve meter en 70 centimeter voor Fenna Jongsma. Ik zie dat we daar de hele rit zien gaan. Dat we daar beginnen kunnen bij de tweede ronde. Nou, ze lagen nog wel. Maar te winnen. Halve meter 57 in de eerste poging. Nou, dat is in elk geval een goed teken. Ja, het is een beetje Jantje houdt, Jantje lacht ook. Maar in ieder geval een beetje ontspanning. En bij de jongens zijn we bovenaan de lijst begonnen bij IJsseljan Jongsma. Hier 12,48 meter in de eerste ronde. Nou, ze hebben net een soort verbetering. Hele bekende scoreschubber Jos Berger. Helaas een vierde pak hebben. En Jos Bethlehem, toch ik een man die een PR had van oer een jongetje meter, een jongetje tolven, die gaat de tweede poging te wetter. Die had dus nog één kans oer om daar wat moois van te maken. En dan komen we bij de eerste op de lijst, bij de Famkes, Manon Koehoorn. Kwam te halve 56 en dat liep het nog wat beter. Ja, zie je het best wel heel, maar de afstand valt me een beetje aan. Dus ze straks net heel vier had, denk ik. Nou, stier voorlopig op het vierde plaats. IJsseljan Jongsma, hij kwam op 14 meter en 14 centimeter in zijn tweede poging. Dit hebben wij op dit moment op een derde plak hier. Wil ze nog even melden kennen dat IJsseljan Jongsma bij de jongens niet krijgt hem toch aardig verbeteren. Hij komt nu tot 14 in die jongensgroep en klimt hem naar de tweede plak. Achter Lise Steensma en achter Douwe Abma. De volgende die probeer dat is Inger Haanstra. Inger Haanstra is ik zo'n jonge dame die het stempel talent al ons koffie bij haar meisje houdt. Ja, bij de jongens krijgen we eens Lise Steensma. Ze zit natuurlijk bovenop, hij is 16-21. Krijgt in een mooie stijl. Ik wil even benieuwd wat die Shelley te kennen. Ja, had je bij de jongens al over de 16 meter springen kennen, dan toch heel leuk mee. Ja, vroeger weet als men in leeftijd meespringen kreeg bij die jongens, dan was dat goed. Met zijn werk gaat het net meer goed. De jongens die de 12 meter over in leeftijd kunnen springen. Tweede sprong van Lise Steenstra. Ja, het gaat makkelijk, ja. Komt daar in de buurt van dat balsje. Dat balsje dat leidt al op zijn eerste sprong van 16-20. Nou, het zal net het meeste skillen. Inger Haanstra. En net is een mooie stijl. De eerste sprong weer wierd, dus die zet nou in elk geval een afstandel. Ja, Wietse liet krijgt wel een slagje rennen. De hier moet met z'n vierde kennen. En dan zie ik de verkoeling even op. Daan de Vries. Kaamta 15 meter 98 in zijn eerste sprong. Stiet voorlopig daarmee vierde in die jongensklasse. Maar rek het nou te wetter. Daar de Vries een 4 pak hier. 13 meter 10, zag ik steen. De eerste batter. Bij de Famkes. Ja, een 16-14 voor
Wietse Steensma. Dus krijg net verder als krijgt hij 1621. Maar wel mooi stabiel. Heel constant. Ja. Aan een klimslagje extra die wil pakken en dan lijst een bijna een meter verder. Dan geven we daar verder naar Hilde van der Weijen. Nou, het spreekt voor zich dat Lisse van der Knaap net meer in actie komt. Die had haar helaas geblesseerd aanmelden. Steert nog wel altijd eerste trouwens, met 4:47. Dus geven we daar straks terug met Hilde van der Weijen. En op de middelste baten zullen we Bouke de Jong, de man die het ontnota de eerste afstand van de Jongdelzet had. 18,46 meter. En dat is trouwens maar 40 centimeter onder zijn PR. En dat jouwt eigenlijk toch wel onder dat het met de vorm wel aardig goed zit. Eerst gaan we de jongens, Jelmer de Jong. De zak aan het vierde plakje, dus die zullen wat verbeteringen gaan willen. Jelmer de Jong. Nee. En op de eerste batten zijn we nog correct de landing van Hilde van der Weijen. Gaat de 1,58 meter in haar eerste sprong. Ik denk dat dit een beetje verder is, maar het zal wel gaan aanwijzen voor het podium voorlopig. En dat brengt dus automatisch bij Bouke de Jong, die het nou wel kleersteert op de middelste batten. De leider ontnota in deze eerste klaswedstrijd. De seizoensopening hier in Burgum. Daar zit wel een hele rare dribbel in. Ja, als dat goed komt, dan komt het meer goed. Ja, nee, dat kon natuurlijk nooit. Dit heeft net, nee. Nee, het eerste, ik zei, het is een hele mooie techniek liet zien. Stabiele lopen. Nou, op het einde slaat dan toch de twijfel erin. En dan begint de dribbeling. Wat is dat toch altijd met 4 levels? Die blauwe pieker in, hè? Ik al het nou zo goed. Ja, maar dat is net zo vreemd. Dan zit je tussen maar eens zo hard mogelijk in de lampenpelen onderin. Dat doorst ik net. En dus is die toch 2,5 meter bijna boven het water. Dus opeens komt ze wel in een gat te gaan. En het lichaam is een vreemd ding. Die reageert ook wel eens automatisch. Ja, en als je dan denkt van hoe komt het uit, dan begin je voort rechts te dribbelen. Voor mensen die voor het eerst met leppen komen die tegenhouden. Dat is een simpel spultje. Loopt in een startje en eruit spreken. Ja, maar uiteindelijk is het, als het vergelijkt met atletiek, een heel complex nummer. Hè? Nou, wel als je naar de afstand springen was. Je naar de orenkant komen, kennen de meeste mensen wel. Dus het rennen ga je beetpakken en dan best op de orenkant. Maar het is zo simpel weer, dan je met misschien wel de dingen. Dus ja, nee, om echt 4 sprongen te maken is het heel complex. Er kan een heel soort mensen in en er moet een heel soort goed mee om te presteren. En dat maakt dit spultje extra boeiend. Michiel Zijlstra. Zet is erin. De eerste sprong weer, Ja. weer sprong, maar dit gaat volle beter. Ja, mooi, die mooi. meldt hem nou in die jongensgroep. Inmiddels Michiel Silstra naar de overkant. Ik hij nou een afstand op papier toch heel belangrijk zijn eerste wedstrijd. Want er moet gewoon een klassement opbouwt. Van elke wedstrijd neem je de beste sprong mee naar het klassement. Dus wij zien naar Hanneke Westert. Ja, opdrieging. Ja, helemaal stil. En dat had ze vaker zelden. Maar ja goed, dan is het risico dat het echt eens een keer misleert. Ja, Nou, aan 4 kwarter en dan gaat het wel. ze weet waar de stok steen kan nou. Dus ik ben benieuwd inderdaad naar haar te redden sprong. En op Jesper de Demmer. middelste batten. Daar zullen we wat Jesper Demmer van plan is. Vijfde. Gaat een beetje vlug Ja, over. nog te rap. Krijg ik al heel rap. En nu eigenlijk nog te rap. En dan krijg je eigenlijk geen tijd om naar boven te komen, want dan lees je al in het zand. Ja, die zal aanst de pols een stuk verder in het water gaan maken. En binnen jongens stopklasse met Michiel Silstra, tweede sprong. Hij springt een formidabel 9 persoonlijke record, dus de handen uit elkaar. Nou, zullen zo. Michiel Zijlstra is de man die het eerste persoonlijk record leert. Hij hier 13,85 als persoonlijk record en leert er meer dan een meter bij. 14 meter en 99 centimeter. Ja, en derde aantocht van Lise van der Knaap.
Zo zit gelok en verdriet heel tegen bij Zo, nou, elkaar. Agnes. De start is weer mooi snelheid repeat op de terug. Maar hij Oh, krijgt hier dat is helemaal een mooie klant. Beetje koers. voor, Maar dit ben wel mooi afstand hier van de jongens. Ja, de jongensgroep die is warm. Daar is het spektakel begonnen. En voor Jesper Demmer op de middelste score die groep op klasse voor de trouwe stand het keurige 16 meter en 4 centimeter. En Jesper Demmer, die we krijgen zeggen op de middelste batten, had hem echt verbeteren naar 16 meter 15. Nog wel altijd het vierde plak daarmee in die groep. Dat brengt ons bij de famkes. Die Berber de Vries. Oh, zit er een creërs in. Coach is tevreden. Alweer jongetje weer haar eerste sprong. Ik denk dat zij haar ook wordt verbeterd. En inmiddels ga ik jongens van Douwe Appa hier in de jonge stapklasse. Hij springt ik een nieuw persoonlijk record, 15 meter, 66. Nou, jou jaren alweer applaus. En dat applaus is voor Douwe Apma in die jongensgroep. Want ook die springt een nieuw persoonlijk record. Hier 15:28 op zijn namen staan als persoonlijke beste prestatie. Lepte al 15:22 in zijn eerste sprong. En nu 15:76. Ja, aan de rug toeboeren, maar je droeg het zachtje. Want dat scheelde er nog gewoon, hè? Ja. Ja, een koers. Ja, behoorlijk. Jonge stapklasse. Ja, ondertussen helemaal win je het toch wel een beetje, jongen. Je zit mooi in de rij, dus dat kennen we voordeel uit heilig. Maar Volkert Veldstra, wat kent die? Nou, nog niks. Hier 16:61 delzet in de eerste ronde. Stiert er mij nog op eerst een derde plak. hij sprong nou heel heer in de stak. En dan vaak loopt hem dan neer, zeg maar. En wat kent Germ Terpstra? Ja, krijg kon er met de borenkant krijgen en dan vleer droegen. Nou, ik Germ Terpstra een eerste afstand op papier in die ja, toch heel aardige jongensgroep. Die man liet haar behoorlijk zien in de eerste Ja. wedstrijd. En al vrij jonge jongens volgens mij, van wat ik ervan zien ken. Ja. Dus Dat kunnen we belooft nog, wat. ja, kunnen we nog hier van genieten. Pietrix Westra maakt het haar op voor haar tweede sprong. Dat is op papier qua persoonlijk record de sterkste bij de famkes. Maar ja, het moet er ook even uitkomen. Ja, dan moet het trots wel nou. Zo ja, weg Jotter. Hoppakee. Oh, het koers. Maar helaas in de stad weer bij Ah, wel beter als krijg. Nou, als bij de voeten helemaal voorbij de stak komen. En dat is wat we graag zien willen bij de insprong. Helemaal trots wel. We hebben stuurste stak eigenlijk rog naar derde punten. Nou, zij weet nou precies hoe ver de stok ken. En ken haar dus ook meisje voor de laatste sprong. Want zo simpel is het ook weer. Je kan er maar één goede afstand per wedstrijd meenemen. En die ken ze nog meisje. Ja, ja. Pietrix Verwette gaan ze een rol niet zien. Dat wordt hij door een meter plaats zetten naar de Warboven. Dan hebben we eigenlijk nog een springster te meer die pak de stap lossen. En dat is bijna Jongsman. Dat kwam tot algemene stappen van hij is De ambulance. Op de middelste score is Die het zal dadelijk het terrein verlitten. Mij onboord, Lisse van der Knaap. Die jonge dame die het zo mooi begon in de wedstrijd. 14 meter zo'n 40 del zetten bij de famkes. Dat is nog altijd de eerste afstand. Maar bij de landing daar haar ankel blesseerde. Ja, bij de jongens krijgen we nou Erwin Lefferts weg. Dat is, ik zei, een jongen met zeer veel potentie. Vorig jaar nog in de tweede klasse. En vliegt nou in één keer terug naar de eerste klas. Hele jonge jongen nog. Maar ik hou wel mooie dingen van hem jongen. Komt Roman. Nee, mist West in insprong. Krijgt ik al. Nou, hij bloedt nou wel droeg. Hij zag helaas het heel erg naar beneden. Zil net tevreden zijn. Nee, dit is nog net wat hij kent. Nee, Fenna Jongsma. Nou, dan ben ik zich direct in. hier Alves Santig in de eerste sprong. En echt die verbetert haar.
In die categorie nog altijd de eerste afstand van Lies van der Knaap. Die dadelijk terrein verliet in de ambulance 40. Tweede plak daar voorlopig voor Hanneke Westert. Maar die tredje 82. Ja. Jarno Hoekstra. Jarno zit er mooi in. Die laat zien wat hij uit kan. koers. Hij gaat een koers, maar Ja, dit behoorlijk, weer een heel stuk driegender. En hij gaat toch richting Balsje. Hij krijgt wat minder haar. Maar ik die laat zien dat de vorm er wel is. Hij springt makkelijk. Wilst Fenna Jongsma bij de Famkes niet krijgt, daar trek je meter 20 kwam. En dat betekent dat zij in die kopgroep van daarmee treden plakje voorlopig innemen. Ja, En maar ondertussen is die fris ijzer drank. onkel, hè. Springen van de rails. Net is erin. Maar dat wordt nou wel heel hard hoor. Het zal net die 14 meter bij de krakendak aan. Ja, ik kom nog even waarom op Fenna Jongsma, want die het meer als goed. Zij hier een persoonlijk record van 12,38 meter en dat zit nu op 13,20 meter. Voorlopig een tweede plak daar bij de Famkes werd nou Manon Koehoorn haar wedstrijd aansluit met een wiertsprong. En zij blijft daarmee voorlopig op 6e plak staan in die categorie. Maar er zijn toch al 3 persoonlijke records in deze wedstrijd. Voor nota. Zo is het natuurlijk het vaakst bij de jeugd, want hoe ouder je wordt, hoe moeilijker het wordt om je PR te verbeteren. Ja, Jas ik een liets dribbeltje. Ja, dan komt het leeg in de stok. Gisteren had niks met mij. Nee, en dan is het toch een teleurstellend begin van dit seizoen van Jos Bethlehem. De man die het jongetje met de tolwachter de namen staan had als junior. En nou hier in de oomsklasse genoegen nemen maar voorlopig met een 6e plak. Ja, nog een stuk of 4 wedstrijden, Bart, dan blijft u op dit podium hopelijk garanderen. Hè? Ik hoop het al. Sorry, er binnen 5 wedstrijden voor dat promotie-degradatiemoment. De 3 besten daarvan tellen mij. Helst door dat, die 3 wedstrijden, of komt het in de knoei met in werk? Ja, nou ja, mijn werk houdt in dat ik piquets eerst draai, dus dan ben ik oproepbaar. Dus dat kan ik van tevoren nooit zeggen of ik een keer herrie of net. Maar de 3, ik kan sowieso 3 wedstrijden springen. Dus ja, dat ik dan normale afstanden deel zet. En dit jouwt wel heel veel rust natuurlijk. Als dan een San Hege 20 gaat te staan, dan kan ik nog eens een keer een Santje metertje neerzetten. Dan haast het gemiddelde dan wel aardig omheen. Ja. Dus dit jouwt wel heel veel rust. Oh, maar zie hoe mooi ze erin zit. Oei. Het zijn er 3 hieruit voor Inger Haamstra. De dame die mij 13 meter zien voorlopig op de 4e plak staat. En hiervoor weten we, zit toch elke keer heel makkelijk mooi in de stokje. Wordt nou tussengeven om recht wat van de meid zien, maar komt toch weer richting de 16 meter. Ja. Maar ja, 3 wedstrijden of 3 afstanden gaat zeker lukken. En eigenlijk boksen alle 4. Want dan maar natuurlijk aan het einde van het seizoen maar we de zon hadden. En zo gauw ik die zon dicht sprong, dan hak ik een beetje rust. Dan kan ik wat meer in plannen, dan kan ik eens een wedstrijdje oorslaan. En dat waar ik nou net aan. Nee, je moet er nou bij wezen. Want de concurrentie gaat echt erop. Maar goed, dat je beginnen met 20 meter 94. Ja, die is tot. Ik kan nog 2 sabie springen, dan mag ik aan de leiderstrijd beginnen. Echt leuk. Ja. Iedereen weet wat er aan is, dus dan ben ik heel benieuwd wat straks het antwoord is van de topklassers. Met Nart Bronsma, met Isbrand Galema, met Tevens Hopma. Die kanon die krijgen we straks in actie. Als deze rondes al rond binnen. Is Daan.
Een redelijke en een matige sprong. Deze insprong rent toch wel minder. Insprong is wel goed, alleen de power zit dan net in het laatste stuk van zijn lopen. Dat is wel een manco van Daan steeds maar. Je kan net altijd het view erop brengen om dan terug te zetten. En dat is jammer, want de rest zit er altijd wel heel goed uit bedaan. Ja, het frustreert hem echt wel eens, want ja, je trainen er het voor en hij was moeite mee, het resultaat komt er net vaak uit. Nee. En toch had er het wel in. Ja, bij de jonkies wie het echt een goede lepper. Ze hadden er een skoft uit west vanwege werk en dat soort dingen. En nu we weer omkwamen. Al een periode hier kan er eigenlijk net brengen wat er brengen wil. En dat mag toch wel heel frustrerend wezen. Zeggen krijgt dat Hilde van der Wij haar wedstrijd echt afsluit bij de Famkes. Stiert 8e plak. Daar zal net een soort centimeters bij komen, vrees ik, voor haar. En dan komen we bij de jongens. Overmeter 84. Binnen 12 is het gekomen. Het is erin, krijgt alle teert. Nou, ja, keurig. Stabiele sprong. Aardige poging van Jelmer de Jong. Hier 12,63 steen. Op de middelste batten stiert de leider van de wedstrijd op nota, Bouke de Jong. Hij noteerde in zijn eerste sprong 18,46 meter. Daarna een weersprong en dit is zijn derde. Beter loopt, nog net alle vertrouwen, maar hij gaat bol. Tuskeef. Nee, loopt weer beter. Krijgt hij een hele grote dribbel en nu hij de 12 wat vertraagd te passen. Maar dan zorgt toch voor dat er wel beter in zit. En dus zit hij in de wachtkamer. Want uiteindelijk zullen de 4 beste uit deze categorie op de middelste batten straks finale springen maaien. Nou, voorlopig zit er eerste, maar er komen natuurlijk nog 8 topklassers in actie die het alle keer over die 1846 heen willen. Hanneke Westert. Maar die dreiging van iets krijgt. Tuskeef. Nou wel oordelen punt, maar dan tuskeef om de andere kant te kunnen halen. En dus blijft zij op het tweede plak staan bij die tredje 82. En is nog altijd de eerste afstand voor Lisse van der Knaap. De dame die krijgt 4 worden zeggen op onze ambulance. We hadden ooit eens een keer met Hannes Carrion maken. Die vierde zijn rentree met de dijtitel en rekken toen fort geplaceerd. Maar die sprong. Ja, klopt. Nee, weet. Nee. Het derde punt weer net helder in deze sprong van Michiel Seilstra. Maar goed, het zal hem worst wezen. Hij had een fantastisch persoonlijke recordsprong van 4,99 en daarmee staat het voorlopig nog altijd op het tweede plak. Keurig in die jonge stapklasse. Jesper Demmer. Nog een keer heel hard naar de andere kant. 14,8, sectie 15. Dat zal nou toch een gakje weer gehad, denk ik. Daar zorgen we voor coach Ries van der Wal, Jesper Demmer. Moet hem nog verbeteren, wil hij in elk geval in de oeversklasse op het podium komen. Staat nou vierde, met 16,15 meter. Maar meer kennen. Nog te hard over, je hebt nog 4 te hard naar de andere kant. Ja. Ja, dat is eigenlijk jammer, hè? Dat is draaien zo hard overvleest. Het is toch zaak om dan te zien van hey, waar is het derde punt? Want ja, het een keer dezelfde sprong, daar wist ik niks mee. Nee, dan moet je toch wat meer wegen. Ja, er waren te gokken. Dat is in uw speelt het nog wel eens moeilijk. Meestal waren vast en vertrouwden van ja, ik ga de stok altijd zo 4. Het springt je gewoon makkelijker, de rest je sneller, dus die stok maakt gewoon een voet.
Berber de Vries hier de stok, al de 4. En die maakt het bekeerpje mij wie het pak. Ja, dat is het spultje. Een beetje te 4 dan wel net. Een beetje te dichtbij is het fieste het oer. En daar ergens tussenin, daar leidt het terrein voor de victorie. Maar dat punt is nou juist het moeilijkst om te vinden. Wat kan bij de jongens, de man die het niet krijgt, ek een PR sprong. Douwe Abma. Wij mooi erin. Nee. Oh. Nee. Te 4 uit koers. Zit in de buurt van dat derde punt. Lieke wel aardig, maar correct te bingo. Geloof het een 12 plakje daar. Ik heb een persoonlijk record van 50 cijfers en dat is heel kant. Zet de stap, ik doe wat scherper, ik probeer het. Ja, ik probeer het, dan lukt het mooi. Jongens, stapklasse. Ja, daar zullen we naar Volkert Velstra. De man die op dit stuit mij 1661. Derde plak stiert in die oorlogsklasse. Ja, en Pietrix bij de dames. Ik denk dat Volkert eerst gaat. Jesper Demmer had hem in afstand toch nog een beetje verbeteren. 1624 niet correct op die middelste batten. Maar hij blijft mij wel op het 4e plak staan. Volkert Velstra shot even naast hem. Want daar staat echt een damekleer. En waar gaat dan eerst? Volkert doet eerst. Er is even een contact. Ja, ze praten onderling even af. Waar gaat eerst? Want je mag er natuurlijk net tegelijk springen. Volkert Velstra. Oeh, stap door de skans in. Ai. Ja, dan is de afzet voort en dan komt als een poelie rappels in de stok, zei ze weer. Bloed dus treden mij die 1661. Pietrix. Hetzelfde. Ken Pietrix in haar laatste sprong weer. Nee. Oei. Dus Lisse wint de wedstrijd. Nou, zeer waarschijnlijk, want Fenne Jongsma die had iets krijgt trekje in 20 sprong. Die komt nog. Dat is al een dik persoonlijk record. Maar die springt er voor net weer een meter bij, denken wij. En dan is Pieterik Westra hier toch als zonde eindig in die groep. En dat valt toch nog een beetje. Ja, dat valt flink. Dat valt flink uit. Maar dat we werken nog een week op van de trainers. Hier zit Germ, maar Germ is die stok in de stok zit. Oeh, dit is prachtig. Ja. Dat is wat ik zei, een fantastische stijl deze jongen. Zullen we met een bandje maken? Ja, fantastisch. Die keert naar de vierste afstand daar. Wat zullen we nou wel even? Hij had een persoonlijke record van 14,79. Nou, dat is onspannend. Ja, dat is verpulveren, ja. Wat een prachtige stijl hier van Germ Terpstra. Die springt je geweldig uit de baan. En zorgt hier dan van de grootste verrassing op nog dan? 16,29 meter. Hij verbetert hemzelf met oorlmeter haast. Ja, dat ben afstand. En neemt gewoon brutaal de leiding oer in de topklasse. Jongens. Nou. Ja. Wietse Steensma stierde zo mooi om kop met die 1621, maar die sjocht. Het lietse mansje uit Weensum, Germ Terpstra, daar oerheen wapperen als wie het niks. Vooral de stijl natuurlijk goed erdoor. Mooi erin, keurig insprong. En ik zijn uitsprong 14 had, want die was weer koe best. Nou, deze sprong zit in elk geval in de gearvetting die we morgen op uw website publiceren. Dus we nou even zullen naar Fenne Jongsma, die ik een hele knappe wedstrijd lepte. Laten we dat net vergeten. Die pakt hier een keurige bronzen medaille. Net met deze sprong. Maar hij vorige sprong een nijpersoonlijk record van 13,20 meter. Stiert zij op het podium bij de topklasse Vankers. Waar we dus inderdaad concluderen moeten dat de vrouw die hier net meer op het terrein is, daar de wedstrijd wint. Liesje van der Knaap, 14,40. Jarno Hoekstra. Gaat hij nou dan Woljocht? Nee. Zit er hier wat bol hartstikke mooi in, hè? Ja.
De dreiging is prima. Hij liet ik aan alle kanten zien dat het er wel in hem had. Maar ja, de Poolse jocht krijgen, ja, het is niet spultje. Erwin Lefferts. Bij de jongens. Beter. Verbetert hem al wat. Dat wordt de VS en vertrekt die 62 dus. Hier over 84 stier. Ja, in die categorie jongens, daar is Joert ongerustelijk goed sprong. 3 dikke persoonlijke records van de mooiste natuurlijk van Germ Terpstra en die krijgt weer die 16 meter 29. Oral meter verder als zijn oude PR. Die wint de jongensgroep. Tweede wordt er Wietse Steensma 1621. En derde prijs gaat er naar Douwe Abma. Ik met een dik nieuw persoonlijk record van 15 meter 76. Nou, de categorie Famkes hier wel zijn. Lise van der Knaap wint er voor... Helaas voor de Spieken voor Hanneke Westert. En derde water Fenne Jongsma. En op de middelste batten in de oegensklasse is de vierste sprong op namekamp van Bouke de Jong. 1846. Tweede is der Jarno Hoekstra. Met Santje 90. En het derde plak is daar naar Volkert Velstra met 1660. Alle kansen binnen clear. We beginnen nog met 3 nieuwe categorieën. Op de vierste batten de topklasse vrouwen. Op de middelste batten dadelijk de topklasse senioren. En op de voorste batten van jou in beeld start dadelijk de junioren topklasse. Ja, bij de senioren zien we dat Rutger Piersma de stok ontzettend is. Dat betekent dat we Theus missen. Nou, Theo Sopma staat als nummer 1 op de lijst. En wij kregen een foto teruggestuurd van de kennis van hem dat Theo Sopma onderwijs strand is bij autopech. En die komt of letter of misschien zelfs helemaal net. Maar dat is wel heel sneu begin voor hem van het seizoen. Ja, zo was het het begin natuurlijk. Nee. Ja, het vierde seizoen is behoorlijk dan. Abe Luc, stedenhouder bij de junioren. En op de eerste batten Teresa Bosma. 2 sprongen tegelijk. 2 redelijke sprongen. Ja, allebei stabiel. Geen tapsprongen, maar een aardig begin. En dat betekent dat we op de middelste batten toch skekelen kennen naar Rutger Piersma, de man die dus nummer 2 op de lijst zit, maar toch een wijziging van Theo Sopma. Waarschijnlijk met autopech zet hij de topklasse dus uit. Rutger Piersma, hij kan een PR van over de 20 meter. Ja, crazy in de stok. Wel erg doen. Ja, die had nog wel wat werk van Ja, de zo sprong. een beetje aanvallen. De eerste afstanden in de tweede groep. Teresa Bosma bij de vrouwen hier met 13 meter 15. Abel Luc Stedenhouder bij de junioren zet de eerste afstand derde helft van 15 meter 32. En Rutger Piersma, daar wachten we nog even op. Wat die Delzet had in de topklasse. Santje meter 24 zag ik. Nou, toch wel redelijk bekend. Maar heel spectaculair, nog net. En ook de middelste storm Rutger Piersma de eerste die sprong. Hij kwam Voor in beeld zullen we weer dat de nummer 12 de junioren Minnesmit de stok Delzet had. Maar op de eerste seconde staat bij de vrouwen en compleer Boukje de Boer. Bij de damesschapklasse is het Boukje de Boer die eerst hier op te springen. En dus is het voor u ook weer even spannend. Waar je de eerst? Het lijkt erop dat Boukje een beetje verder is in de tarrieding. Ja, minder door de baan gaan op Nijom. Dus Boukje zal eerst beginnen. Die had een persoonlijk record staan van 14,74. We hebben ze toen in Griep Zerk, bleven ze helemaal stilstaan. Huul vlak erin. Nou begint ze voorzichtig, rustig, met een redelijke afstand, maar nog net heel spectaculair. En de andere kant naar de eerste poging.
nog heel even op de toer. Het is natuurlijk de eerste wedstrijd van het seizoen, dus iedereen naar oortaas van ja, hoe zit het er nou En dan krijgen we binnen. natuurlijk op een Binnen Smit van de afdeling Weesum. Binnen Smit, hij streekt in de start. Nou, Ja, doekt een beetje in de stok, maar zet wel een nette begin afstand. ja, alle baltjes die daar in het zand bij het lezen, daar zweeft hij 4 hoe heen. Hè. Dus op die scores gaat hij in elk geval de 4ste afstand van de Jong te pakken. En wat kan Sietse Bokma in de topklasse? Dat ziet er heel aardig uit. Scheef. Get wel brik, maar wel verder als het balsje. Dus ik Sietse Bokma zet je van de jongen Ja, goed door de Njontje, goed door de line heen. de 4ste afstand al. Njontje heel denk ik ongeveer. Tenminste, dan mag ik de afstand van een Bart Helmholt er net bij rekenen, want dat wie in het begin van de jongen. En wie van de Jonne, hè? Die wie van de midden. Maar een heel netjes begin van Sietse Bokma. De man die zijn persoonlijk record steenjocht op 2024. Dus hij zit op jacht wollen. Nee, de 21 meter dit seizoen. Hij zet nou prima begindel. We wachten nog even op het scorebord. Wielst Minne Smit bij de junior 17 meter tolvedel zet. En die gaat hem uit dik onder leiding. In de junior zit maar vlak onder zijn persoonlijke record. Sietse Bokma, 19 meter 31. Prima begin van de man uit Hilpen. Nou ja, dat is een mooie sprong voor het klassement. Ik deze jongens zullen eerst een stabiel klassement willen springen voordat ze echt onder hele dikke afstand beginnen te tanken. En dan staan er weer 2 leppers kleer. Op de 4e batter bij de Famkes zag ik Douwina de Jong. Ik denk dat hij dadelijk eerste gaat. En dan zal in rap volgorde daarachteraan de junioren en de topklassers komen. Nou, de winnaar zit er mooi in. Klimmen valt misschien een beetje al. Een beetje lietse slagjes. Zullen wij naar Peter Faber. Die verrassende junior vorig seizoen die daar hele mooie afstanddel zet. Hè? Nou, je hebt nou nog wat te ram met de brik. Ja, door hem wat zeggen met Tomme. Wie ik wat roeg, maar ik zei bij de insprong. Daar ook al wat voorbij. En dan kunnen wij eens opmeiden voor de eerste topklassesprong van Jan Teerdenauta. Ja, maar zijn specifieke stijl. Ja, Beetje gliedje bij de insprong. En dan juist in de start kon zetten en oerdrukken. Ja, dat oerdrukken lukt wel, alleen het gaat al wel wat hut. grillig. Hier weer hij de man van het voorseizoen. De eerste die constant even jongetje liet 20 sprong. Ja, En hij had toen lekker skoft in de leidersstrijd. ja, Hè? ja, we doen heel stabiel. Later zakken er wel een beetje voort. Dat is schande natuurlijk. Zulke jongens maar daar ook een beetje teruggroeien in het seizoen. Ja, en de oren kan ik met erin vorm letter. Ja, dat natuurlijk, ja. Hier is dik slow starters. Hè? Ja, maar dan verwachten ze eigenlijk dat zulke jongens een beetje meegaan in die flow. En dat bleun een beetje achter. Dat is wel jammer. Bij de vrouwen noteert Douwina de Jong 11,90. En wachten we nog even op het scorebord. 15 meter 68 steen voor Peter Faber. Bij de junioren dus. Ja, en Jan Terenauta, die 50 centje, dat is hier van de statistieken. Want daarvoor komt er hier net. Nee. Nou, ondertussen is Maarten van der Wal de stok ontzetten. Zet hem echt al een mooi aan nu de handje komt. Lange top erop zetten, dus die is voor wat van plan. Ja, en die had hier hele goede herinneringen, want we weten het al again nog. Er is één keer in de historie toch een vrouw oer de 8 meter lept. Dat wie hier in Burgum en haar naam wie Marit van der Wal. 8 meter nieuwentje. Het absolute wereldrecord ooit lept bij de vrouwen waar toch haar hier del zet.
Zij had dus hele goede herinneringen aan deze scores. Wiels we eerst bij de jongens zorgen wat Boa Nee, Wester lang doet. niet. Nou, die helpt het derde punt. Net eens hast. De goede kant op. En dat is Kennen we nou zien wat de wereldrecordhoudster van plan is. Marit van der Wal. Volgende die alleen klaar om de stap te zetten. Hoe begint hij het seizoen? Ja, die sprong wel redelijk. Daarna alles een beetje te roeg. Goeie loop. En verder alles een beetje wild. Ja, nog even een beetje avantage. Een beetje fine-tunen. En dat brengt u bij de topklosser Fijke Stellingwerf. Ja, zit er mooi in, hè? Zo, het liep het mooi, maar hij gaat een heel eind uit koers. Safir dat er los litten mat. Nee, Fijke Stellingwerf voorlopig dus gewoon topklosser. En hij weet dat na het eerste promotie-degradatiemoment Agen Hulder, Arne Galema, Bart Helmond alle keer op jacht kunnen naar die topklasse. Dus hij zal er al op matten. Altijd erin blijven. Ja, dus hebben we wat afstand in Del zetten. Maar de komende wedstrijd. Ik ben natuurlijk maar peer. Als maar peer kansen om wat Del te zetten. Dus er zit wel een beetje druk op voor zulke jongens. En voor de horen jongens natuurlijk ook om naar de eerste klas start te komen. Ja, dit is Rutger Haastra. We horen hier wie hij de klopje man bij de jongens. Maar ja, hij is een groter man. Hij is nou junior. En het zou me niks verbazen als hij in deze categorie echt gewoon meidwaan kan om de prijzen. Ja, van de week een T-Jack zien. Ja, dan is hij toch echt wel heer en meester. Ja, als het hem juist in de techniek. Dan kan er gewoon naadloos oer naar de junioren. Ja, er is eigenlijk in die categorie maar één die een groter PR had. Dat is Wietse Nauta. Maar eigenlijk komt hij uit de jongens bij. Maar zijn PR van 1820. Gewoon heeg binnen. Ja. Rutger Haastra. We zien juniorendebuut. Beetje rap oer. Misschien iets te vlak in de stok. Ja, en dan wordt het te hard oer. Nou ja, het zullen een dikke 16 meter wezen. De eerste stroom van het nieuwe seizoen. Dan gaan we naar Anneke Broersma bij de dames. Ja, heb ik nog net zien dit seizoen. Springt Woffelburg, dus ik ben benieuwd wat die Sjen laten kennen. Nou, zit best netjes in de stok. Nou, Ja, een respectabele sprong voor Anneke. een leuk begin. Ja. En Isbrand. Isbrand allemaal op middelste scores. Oh, dan gaan we natuurlijk van Midjans jongen. En van oudsher beloof ik altijd deze man heel interessant vinden. Ja, in potentie binnen natuurlijk jongens die de Friese titels en Nederlandse titels leren kennen. En Habay. En in de Boesaha. En ik al DNA in het verleden. Ja. Wat ken Isbrand Galema bij de opening van het nieuwe seizoen? Ja, dat zit er mooi in. Skate. Ik ken altijd uit koers. En net meer dan een beetje. Ja. Want hij landt voor de vrouwensbatten. Ja. Ja, en dan wordt de afstand net opmatten. Dan ben je te vier boeten de sector. Maar er zit wel richtingen. Ja, en power. Meer power dan dat ik verwachtte hier. Dus voor hem is het zaak het kapje wel leeg te maken op te laden voor de volgende klaarsprongen. Want hier zit duidelijk volle meer in. Je ziet zeker potentie in. Er zit rochte spoor pakken. Dus juist wel hoe makkelijk dat zulke jongens hier in de stok komen. Ja, en dan komen er eigenlijk automatisch altijd mooie afstanden uit. We kunnen nog melden dat Anneke Broersma niet krijgt bij de vrouwen 13 meter 13 scoorde. Daarmee staat ze voorlopig op het tweede plak, maar 2 centimeter achter Tirza Bosma. En justjes voor, nou, als een meter voor, Boukje de Boer die voorlopig tredde is bij de vrouwen. Marit van der Wal, die kwam een heel eind koers, 12 meter zo'n. Die zullen we het straks zien. Thijs Jan Bootsma bij de junioren. Heel voorzichtig sprongje. Voorzichtig lopen, voorzichtig inspringen. Ja, te weinig viewer. En dan heb je een matige afstand.
Ik denk Tevens bij deze kant op bracht, maar Wat lawaai hoe de burger maar brengen. deze gaat de verkeerde kant op. Dit zal Tevens net wijzen. Nee. Volgens mij stiert Tevens Hopma wel achter de schools. Dus hij is al op het terrein. Ja, hij is aanwezig. Hij had de bal enkel om, dus hij zal wel achterom de politie nog bij mij springen. Nou, dat is mooi voor de wedstrijd. Wiels de eerst, jongen. Ja. Dat Sigrid Bokma Rommelbaltje. een hele beste eveningsafstand zet. Sigrid Bokma, de dame die het intussen in Wageningen studeert. Dus ja, toch wat minder trainerkoelvlien hier al. Dat toch ik de slot van het seizoen missen moest. Laten we net vergeten dat zij ook jarenlang de sterkste bij de Famkeswest is. En nu bij de vrouwen eigenlijk achter Marit van der Wal ook al jaren de nummer 2 is. Ja. Hier Freek. Ik zijn jongen met een hele mooie techniek, maar wat te licht eigenlijk. Maar Surgers hoe makkelijk dit gaat. Daar gaat er. Hoppakee. Hij meldt hem voor namelijk Hele dik achtje. in de top. En gaat ik richting de 9 meter. Vaak een hele stabiele springer, hè? Ja, doordat hij zo'n mooie techniek had, krijgt een hele mooie basis. West eigenlijk op Webberom vallen is. En dat is juist vaak een eerste bij de sprong, is juist dat Webberom komen. Maar doordat hij vrij licht is, kan hij net die hele grote afstand nog net. Ja, Sigrid Bokma, de dame die we correct in actie zagen, die had de vierste afstand van de jong bij de vrouwendeel zet. 4,94 meter. Is Derek de eerste die verder is als de winnares van de Famkes, Lisse van der Knaap. Zij had dus de wedstrijd Iepenbrutsen. Je weet zijn auto, natuurlijk een van de favorieten bij de junioren. Sterke vent, springt het groot op kracht. Nog zonder topke. 2 slagjes en dan richting het baltje gaan. Rustig begin voor hem. Ja, altijd een beetje in ons land, maar zelf wel tevreden wijzen, denk ik. Hij wie de man die het voor een daverende verrassing zware vliegen hier op het NK toch een dik persoonlijk record te lepen van 20 meter 30. We leveren hem zilver op achter Reinier Overbeek. Maar het weer voor hemzelf een verbetering van haast een meter van zijn oude PR. En ja, dat hier even nodig. Bij de vrouwen zoeken we Marije Rijtsma, de laatste op de lijst. En die keert een eind het in koers, koers. ja. En dat betekent dat we bij de topklasse daar binnen aan de laatste man. En dat is net de minste. Dat is namelijk Naart Brandsma. En dan denk ik dat Tevens er nog achterom komt. Plak, had ik hem steentje. Best verschillend. Ja. Maar benijd naar wat naar ken. Wat liet ze blessures aan van de week. Ja, de Glies en stutsen er aan bij in de hand. Maar dat pakt alleen wel redelijk uit. Hebben we goed fit zijn. Dus altijd nieuwsgierig goed zijn eerste sprong dan goed van deze jongens. Naart Brandsma. Ja. De eerste sprong. Oh, misslagje. Maar pakt dan nog wel redelijk. Ja, het is keef en dan mag er loslitten. Beetje hetzelfde probleem wat de vorige keer in het begin hier natuurlijk. Maar als je spikes, just het nou echt in voeten zit even voort en dan best de stok even kwijt. De eerste controle nog net helemaal onder de knibbel. En dan nog de stok wat hij zelf wil en net bestoven. Nee, precies. En daar staat Tevens Hopma. Toch arriveert letter onwijzig vanwege autopech. En ik weet net of hij aan het einde van de list zet is of dat hij de eerste sprong mist. Ja, ik neem aan dat er gewoon erachter gewoon zetten is. Dat zouden wij het liefst hebben, want dan mag hij er namelijk 3 keer springen. En dan zit er 1 sprong kwijt en mij dan 2 keer. Nou, dat zullen we dadelijk wel van hem, hè. De junioren topklasse kan niet tussen Briljant. Dus dit op dit moment op kleine fietsenauta 15 meter 94. Vlak is voor de Rutgenhaanstra 16 meter 20. En de eerste plaat op dit moment. De vierste paarden bloed even stilstaan. Datzelfde geldt hier voor de eerste scores bij de jongens. Dat betekent dat alle eigen even jochten binnen op Tevens Hopma. De veteraan die het ek
gelukkig nog een ier teruglept. Vliene ier zijn persoonlijk recorddeel zetten. 21 meter, 41. Daarmee is hij zelfs een centimeter verder als Anne Galema, die tweeling Nederlands kampioen was. Maar hij voelt dat het nog net oer is met de progressie. En hij wil nog een keer muziekje om richting die 22 meter uit te komen. Het prikkelt toch, hè? Die scoren, die afstanden die je deel zet worden. Het motiveert echt. Ja, natuurlijk motiveert dat. Zeker als dan Theo zegt hoe makkelijk dat er voor het hier al die 21 meter sprong hier maken. En dan wist dat de NK hier houden wordt. Dan kan ik me vooral hem heel goed voorstellen. We komen nog even waarom in die topklasse op de sprong van Freek Kramer. Die noteerde 18,84 meter. En daarmee staat hij voorlopig op het tweede plak achter Sietse Bokma bij die 1939. Nog één deelnemer in die categorie dus. Tevens Hopma. We zijn benieuwd wat hij deel zetten kan in zijn eerste seizoenssprong. Tevens Hopma. Nee, volgens mij staat Troe de kans. Zak het voort onderuit. Dan is de sprong oer. Nee. Net een lekker begin van de man uit Haas. Het begin weer net lekker natuurlijk. Als hij maar strijd in de beurlig komt, er is niks aan. En dan zo'n sprong, nee. Dat te hoopje, en die routine had er wel, dat de knop even om had. Dat er hem opladen kan. Want ja, we zijn het al, het gaat uiteindelijk maar om één goede sprong. Ja. En dat ken nog altijd. Ja. Beginnen we met de tweede ronde in de categorieën dames, senioren, junioren. Alle kleppers komen 3 keer in actie. En op het einde van de rit maak je de besten nog 2 keer een finale sprong mee om te bepalen wat de tijdtitel wint. Abeluk Steeuwenhouwer, die komt eerst. Ja. Nee, te 4, te volle wegen. Ja, kan weer zijn eerste sprong tot 15,32. En hij staat er voorlopig 4e in de junioren categorie. En had nog één sprong te goeden om te muziekje een mooie klassementsafstand deel te zetten. En misschien de finale nog te hebben. Tirza Bosma. Die zit mooi in de stak, ja. Maar je hebt toch wat een koers, had ik het idee. Koers en let ze maar rennen. Dat is wel jammer, want dat ze nou nog gewoon die slagen hem oppakt hier, dan hier ze er nog met de bisprong. In de topklasse pakken we de 3 dan weer op met Rutger Piersma. De man die het in zijn eerste sprong centimeter 24 deel zette en daarmee voorlopig nog altijd tweede stiet. Lange atleet. Ja, toch iets te vlak erin, denk ik. En dan wat de jes is de hut oer. Ja, dat hel is net meer in, hè? Nee, stickers zitten net voor niks natuurlijk. Die plakt er bewust op. En als er dan zijn aan onder zit, dat jou ook vaak onder van dan zit ik te vlak erin. Drukt die stok te snel naar de derde punt aan. Ja, en dan klaust er wat achterom. De leppers plakken vaak een gele sticker op die zwarte pols. En dat is dan voor hen een richtpunt om in te springen. Ja. Ze is eronder, dan eerst als een speer aan de andere kant. Ze is erboven, dan eerst achterover. En dat is dus een soort hulpmiddel om de juiste hechten te bepalen. Maar dat is een toer. Ja, maar het is vooral een hulpmiddel om elke sprong hetzelfde in te springen. Maar dan kun je een stok in zetten natuurlijk. Als er altijd hetzelfde in de stok zit, dan weet ik van hij maakt justjes verder of hij maakt wat dichterbij. En als er elke keer maar oors qua hecht in die stok springt, ja, dan daar is net een stok op te zetten.
Bij de junioren staat Claire Minne Smit. En bij de vrouwen in de vierde Boukje de Boer. Maar ik denk dat Minne Smit krijgt jeder get als ze in het tuin. Ja, Minne Smit is de eerste. Die is beter. Zit mooi in de stak, ja? Ja, die gaat oer het balsje heen, hè? Boukje de Boer, ek de zoonbed onrekkend nou, is het hier op de voorgrond. Minne Smit die het echt duidelijk die positie bij de junioren onscherpert. Goeie 30 centimeter doorheen, dus netjes. Ik doe wel wat vreemd in de stak, mag ik zeggen. Dat hele balsje, dat weer trouwens zijn eigen balsje. Oké. Op Santje Tolve, dus hij verbetert hem. Ja, dan gaat er nog een Santje heel. Santje Santig zie ook staan, dat weer voor Rutger Piersma. Op de middelste bad, hè. Maar Minne Smit Santje 40 maakt het ervan. verbetert hem en verstevigt dus de koppositie. Ja, en de leerder bij de topklasse. Sietse Bokma, jongetje 31 achter de namen, lekker begin van de wedstrijd. Hele stabiele sprong. Misschien, die moet weg, hè? Ja, die kan vooruit springen ook. Die, mooi insprong, ja. Sietse Bokma, ken je hem wat recht horen? Ja, dat lijkt het wel maar te zien. Die maakt het beter, ja, die springt een heerlijke wedstrijd op. Dit is een mooie 20. En dan komt die wedstrijd toch wat los, want we hier er nog net bij zijn, maar Minne Smit neemt net alleen nog de leiding over bij de junioren. Het is ook een nieuw persoonlijk record voor hem, die Santje 40 centimeter verder als wat er die en hier. Dus die kan ik spreken van een prima begin van het seizoen. En wat zet Sietse Bokma op het boord? Want die neemt dik de leiding oer. Die er zelf wel hier. 20 meter 24. Ja, netjes. Daarmee er al heel eind verder dan Bigelix. Jacco de Groot Joert in Holland. Ja, ik ga de afstand nog net zien. 20 fjouwer of 20 6. Ja, oké. En dat zijn toch wat door het niveau. Ja, dat, Ja. de Hollanders hebben al 3 wedstrijden gehad. Voor de Friesen is het de eerste. Ja, het niveau is goed. Dan heb ik de ideale score natuurlijk. Jurus, Peter Faber Ja, die mengt hem er ook vol in. springt op dat balsje. En die lijkt op 70-40. Ja. En daar gaat Douwina de Jong wat te vlug naar de oorkant. En Peter had het baltje verstappen, zat dus, ja. Ja, die komt er bovenop en dat is een stevige knaap, dus die maakt ze uitgraven. Waar is er? Ze kan net weer vinden. En dat grapje maakt ze zelden doen mee, maar ik ben blij dat Peter hem even een keer verstappen. In ieder geval de lijn naar boven voor. En op dit moment dus een zwart plekje, dus die Sankt voor Peter Faber. Douwina de Jong, zijn klant staat op halve meter 1000 centimeter in het zwarte boven. Ja, er is wat hilariteit hier in het zonbed, want wie de meter die nog wat harkje is. Linies krijgt een giel balsje van de eerste afstand, maar die is zo'n een bedobben. Toch die landing van Peter Faber dat ze naar de bus vliegen binnen om een naaien op de helling. Jan Teerde. Goed, een beetje geleerdje en dan pakt er hem weer op. Ja, dat is jammer van de eerste slag, hè, dat hij altijd een licht beetje geleerd in die eerste sprong. Dan best de klimsnelheid wat kwijt. Ja, Jan Teerdes ziet het nog een beetje naar de juiste positie van de stok. Ja. Jan Teerden Nauta, de man die het zijn persoonlijke recordvliegen hier naar 20-23 bracht. Zie ik het nou nog wat om de vorm. Bouwen Westert houden we bij de junioren op school. Krijg wie het? Zijn dat we nou een afstandpapier krijgen? Wils we nog melden kennen dat Peter Faber bij de junioren op Santje meter 34 uitkwam. En daarmee inderdaad het tweede plak in handen had nog. Oh, dit is volle beter. Boven Westert.
We gaan met een wiertsprong, zet nog een afstand del. We gaan nog wel naar de koers. Ja, en dan is dit Marit Bekleer. Van Jan Terenauta noteren we toch nog 18 meter 29. Op dit moment op een prettig plakje bij 16 meter 20. Marit van der Wal. Oh, een beetje een dribbeltje. Toch wel weer mooi erin. Ja, daar komt wel wat meters om. Sjurres, ja. 4 uur alle balsjes in die daar lezen. En dat betekent dat de vierste sprong bij de vrouwen no opname komt van Marit van der Wal. Zij passeert daarmee Sigrid Bokma, die het onderleiding gang met 14,94. Dus wij gaan nu naar de eerste 15 meter notering. Ja, ze liet alles nog een beetje rennen, vond ik. Klimmen en de uitsprong een beetje wat rennen. Maar goed, ook even een stabiele sprong met tussendoor. En dan kunnen ze maar aan het opbouwen. Ze hebben zeer wat vijkers in laten kunnen, vijkerstelling werken. Net is er één. Vijfde stellingwerf. Nee, ik word het koers denk ik. Spietig. Het zit er wel heel mooi in, hè? Ja. Maar ja, de richting die had er echt bij. Heel mooi, het telt net, hè? De afstand telt. Wilst we melden kennen dat de vierste sprong bij de vrouwen in die opname komt van Marit van der Wal. 15 meter 39. Daarmee is zij dit seizoen de vierste ontnota. Voorstand voor Marit van der Wal tegen de zesde 15 meter 29 tegen de damesstadklasse. Maar is dit op dit moment op een eerste plak. En de volgende die ter premier mij aan het broerslag kwam, dat Fredje met de Fredje in de eerste poging. Bij de junioren staat klaar Rutger Haanstra. Dat grote talent bij de jongens die het nou zien debuut maken in de categorie junioren. En naar alle gedachten daar dit hier een voorname rol in spelen kan. Technisch heel mooie leper. Wordt al wat sterker en zal zien weer verbeteren willen. Beste loopje, hè? Ja, dan pakt er hem terug. Daar komt er. Ja. Hij ligt het voor dadelijk zien. Ja, dit zijn de mooie sprongen, hè? Hier kan je van genieten. Keurige uitvoering. En roem hoe dat balsje heen. En dat balsje dat leidt op die 40. Hij gaat al dik over de 18 meter. Ja, en dat wordt het voor nieuwsgierig, want 18,27 is zijn persoonlijk record. Oh, dat koeien eens gevaarlijk worden. Lintje leidt op Santje, denk ik, hè? Santje meter leidt Lintje op. Anneke Broersma. Ja, een Anneke sprong, stabiel. Ja. Stier nog met tredje op het vierde plak. Nou, ik ben maar Jongetje 28, zeg ik voor Rutger staan. Die leert hier een meter bij zijn persoonlijk record, jongens. Klopt dit? Ja, dit klopt. 9 meter 28 voor Rutger. Nee, ja, voor Rutger Haanstra. Een meter erbij. Klopt dat? Nog een beetje vol ongeloof, maar... Het is een bloedje stil, net in je site wat. Nee. Nou, wij zullen eerst even naar Isbrand Galema. Maar die wil echt wel zo'n Ja, afstand Isbrand pakt zetten. hem, ja. Keurige sprong. Ik hem... Hoppakee. Hoppa, 21. De 22 meter is een feit. Isbrand Galema meldt hem on het front hier in de eerste klasse. Pauze. Lid zien wat hij kan. Had voort weer even contact bij het publiek. Maar ik die ken. Ja, De rest zie ik heel je. Super mooie stijl, super soepeltjes. Ja. Hij bloot toch echt steen in jongetje 28, dus Jongetje het stelt geen stap aan. 20. Ik leeuw net dat mensen in het publiek het in de gaten Nee, net hebben. één. Maar dat wil ik net zijn. Maar Rutger Piersma is hier wel de verrassing van de jongen. Nou, daar. Ah, het is Jan, ik wat voelen nou. En Isbrand Galema is de tweede man die hier de 20 meter grens passeert.
Het is maar 1 centimeter, 20-0-1, maar hij neemt de tweede plak over in de topklasse. 20-1, dat ben mooi afstand. Nou, dan gebeuren hier toch de eerste jongen echt al een paar hele leuke dingen. Wat? Nou ja, maar volle 20 meter sprongen hebben we voor tegen het begin van het seizoen net zien. Sigrid Bokma, bij de vrouwje. Wat is haar antwoord op die Ik sprong moet van erin. Mark? Ja, toen maar, pak hem het. Ai. Krijg net. Ziet er chin aan. Ja, Ik zei, had een persoonlijk record van dik over de 16 meter. Dus wij kennen nog wat verwachtje van haar. Freek Kramer. Bij de topklasse nog krijgt het podium. we hebben mooi erin, hè? Eigenlijk een beetje kopie van Krek, hè? Ja, Krek wat te snel wordt. Krijgt wat de mingong. Ja. En Wietse zit ook klaar. Wietse Nauta bij de junioren. Loop maar die kerel stak springen, dat is wel een beetje vreemd natuurlijk. Als dan die concurrentie als zulke dikke afstanden del zet. Ja, nou misschien kan er goed inschatten hoe zijn niveau zelf op dit moment is. Ja, maar dat helpt er net bij mijn kerel stak, daar loopt niks van. Eerste poging. Dan hebben we nog wat Wietse Nauta. voorstandingen van de junior topklasse. Rutger Wel mooi erin, hè? Hechte bal. Nee, Nee. nog net. Maar de hand kan ook wel wat voor Rutger Haastra, want hij springt hier een persoonlijk record in zijn podium. Nou, het is opmerkt. Het kwartje is val, denk je, in Burgum. Dat Rutger Haanstra hier toch wel een heel bijzondere positie creëert had bij de junioren. Hij verbetert zijn persoonlijk record met meer dan een meter van 8,27 naar 9,28. En hij is dus de nieuwe leider bij de junioren. En dat in zijn debuut hier. Dan kom je lekker binnen. Ja, het valt leuk mee. Junior, dus dan is het nog even wachten op de woordenscores en de toekleving. En dan hebben we de laatste ronde. Marije Rijtsma zit netjes in de stak, ja. Maar ik werd te scheef van mijn rechterkant. En naar Brandsma bij de senioren. Die is in concentratie. Die had nog net een afstand op papier. Wils Freek Kramer die krijgt toch nog tot 18 meter kwam, 18,01. Is er voorlopig trof die eerste sprong van 18,84 nog wel de nummer 3 in de topklasse, maar ja. Nat Brandsma en Theo Hopman Marten nog. Dat zullen toch jongens zijn die daar ook heen willen. Ja. De houder van het Fries record, Nart Brandsma. Zijn tweede sprong. Kan je wat metertjes pakken? Ietsje harder hoor. Nou, Witse neontje. Nou ja, mooi voor het klassement. En dan kan er aan nog één keer gakken. het begin is er. Ja, zeker weten. Dat hij toch even nodig. Ja, de eerste sprong zit altijd spanning op. En als dan die eerste sprong ook nog eens wie het goest, dan zit diezelfde spanning op het tweede sprong. En dan wordt het toch zien letten. Nou, hij maakt er dan wel wat gebaartjes naar het publiek. Dan zit het in kapje wel goed. Voor mij zit mij hier ergens voor. Ja, dan was hij hier met hem traind, hè? Ja, ja. Dus dan wist wat er in de bouwen had. Heerlijk om zulke jongens te trainen. En natuurlijk mooi dat zijn jongen uit hun eigen team dan voor het hier met Friese Korf van daar neemt. Ik ben bang dat er een beetje wel weer inlevering had. Maar Het les stond uit zelf. Maar ja, daar kom ik wel vanuit.
Ja, jarenlang steekt het Fries record bij de senioren op 19 meter 64 op naam van Bart Helmholt. Ja, 21 jaar zeg. 21 64. Nu is de laatste op Excuses. Maar het het oren hier op het FK in Meesem leert de Nart Braansma 21 meter 68. In de mooiste wedstrijd van het seizoen, denk ik. Onvoorstelbaar spannende wedstrijd met enorme afstand, kop over kop. En dan met zo'n climax. Dat is natuurlijk wel het mooiste moment om het te doen. Ja, daar begon het bij mij met de kriebelen. Zit nog helemaal in de wedstrijd, helemaal mij met het spul zitten. Dus het is een beetje zijn eigen schuld dat we er bij mij door. Ja, nou, daar ben ik blij om. En ik deze man, Theo Hopma, is mee prikkelen terug dat geweld. En wil ik richting dat soort afstanden groeien. Theo Hopma komt voor de tweede keer in actie jong. De eerste sprong misleren. 4.08 is natuurlijk gewoon een droegsprong voor hem, meer net. Maar hij zal nog wat sneller worden. Nee, je stapte volgens mij hoe de scores en dan is de insprong helemaal kwijt. Dus zullen we nou de loop een beetje langer houden, zodat we het hier in Burger elkaar wen binnen. Dus de scores 14 zien er heel een beetje. En daardoor krijg je meer energie in de passen en ben ze iets langer. Dus hij zal nou de loop iets langer maken en dan kan er voluit gaan. De loop zit er wel goed uit trouwens voor Theus. Dit is Net is erin, ja. Je hebt nou ook wat te vlug. Ja, vierste vlug. Maar in elk geval Een heegaartje. had hij wat del zet en kinderen hem nou misschien nog opladen voor de climax die trainersprong. Ja, dan zullen we hem mooi verder zetten en zien wat er dan van mij kan. Ja, voor hem geldt hetzelfde als dat er van Ark geldt natuurlijk. De eerste sprong, als hij voortgooist, dan moet het in het tweede wel even gebeuren. Ik denk dat we voor Nart Brandsma nog melden kunnen dat hij 19 meter 12 noteerde. Daarmee staat hij voorlopig op het derde plak in de topklasse. Maar had hij een mooie klassementsafstand in elk geval nou noteerd. En die kan nog heger uitpakken. 18 meter, 20 centimeter kunnen we noteren voor de tweede. Ja, ik denk gemiddeld jongen toch een mooie ronde jongen. Mooie 20 meters. Rutger die een fantastische afstand del zet. Marit die leuk mij doet. Dus een goede ronde. Ik hoop dat we dit een beetje terug zouden kennen. Theo Hopma passeert ook de 18 meter grens. 18 meter 20. Een klassementsprongje, zeiden we dan. Die had er maar vast. Ja. Wat zei ik op het niveau van daarmee beest voorlopig gewoon zesde in de wedstrijd. Terza. Terza Bosma. Zit er nou beter in. Zit helemaal stil. Dit die Ja. keurige sprong, hè? En Abeluk, kijk, ja, zit er ook mooi in. Wat te vieren koers om er echt wat van te kunnen meidje. Maar Keurige sprong voor het Zaire. Kijk, Abeluk die... Hebben we toch weer 12 leppers die denken om veel tegelijk springen te maken. Hè? Ja. Maar we eruit zien te krijgen. Jongens, spring nou alsjeblieft om beurt. Dan krijg je hem alle tijd om je hem zien te laten. En dan had u zijn cameraman ook een eerlijke kans om het in beeld te brengen. Maar dat lukt moeilijk. ja. Ik denk meer dat er een taak bij voor een coach dan voor een lepper zelf natuurlijk. Die staan altijd te spopelen in. Want de stokleer zit dan wel weer in. Dus daarin zullen we langzaam nog een beetje opvoeden moeten worden. En Abeluk stedenhouder, hij kwam tot 16 meter, 24 Ja, Lepper krijgt 2,5 minuut voor een sprong. Dus weer zo van de derde wedstrijdsprong van Rutger. Ja, Rutger zit er nou beter in. Oei, dat dan wel behoorlijk uit de koers. En dan zong je steeds, nou die 2,5 minuut. Als we dat een beetje ombeurten doen, dan hebben we elke 2,5 minuut een sprong. Ja, dat zou mooi wezen, maar in De praktijk is oors. De praktijk is oors, ja. Op de aanstorens, ziet ze op. Rutger Piersma blijft staan op die Santje 20. Daarmee zo'n de plak in de topklasse. ...16 meter en 24 centimeter kunnen wij noteren voor Rutger Piersma. Wij zorgen op de eerste scores dat Boukje de Boer dwaande is om haar te prepareren voor haar derde wedstrijdsprong hier. Ze staat voorlopig vijfde in de tussenstand. Maar is bij eerste afstand 12,98.
Ja, en Theresa Bosma van Iskirk, die had haar wol een stuk verbeteren. 14:39, dat betekent dat zij mijn stip op het derde plak kwam is. Ja, die een mooie sprong. Achter Marit van der Wal en Sigrid Bokma, maar ja, dan neem ik een peer. Bouke de Boer. Ja, Bouke zit er netjes in. Ja. Stabiel. Zeg je wel, stabiel. Toch een aardige wedstrijd. En Minne. Minne Smit, Ja, pakt hem nou beter, ja. de nummer 2 Pakt in hem de nou eerste. beter. Ja, ja. Kijk je dit in, met dit weer een persoonlijk record. Dit is echt een dik hartje. Hij begon met Santje Tolwe, toen een PR van Santje 40 en dit is 4. Ja, dit is een dik hartje. Had ik correct niet 24 weer. Wat een wedstrijd van Minne Smit, hé. Bouke de Boer die verbetert haar ten opzichte van haar vorige sprong. Ze wint 3 meter en dolve set. Bij de vrouwen leert Bouke de Boer 13 meter Tolwe, dat is haar beste afstand van de jong. Maar wat komt er bij Minne Smit op het boord? 18:30. 18:30, dat is haast weer een meter verder. Ja, en hier zit ze. Wij netjes in de stok. Ziet ze Bokma. Loopt er maar helemaal bij, hè? Ze Bokma. Oeh, kijk het ben naar het balsje die richting. Net toehinnen, denk ik. Maar wel weer een 20 meter dus. Ja, laat ze maar helemaal bij, want hij is zo helemaal in de koers. Nou. De leppers jij elkaar op naar grote prestaties. Nou ja, ziet ze het al wel zien dat de vorm goed is. Dus drie stabiele sprongen. Ja, dan vond je haar zeden koek, maar dan sprong mij niet meer voor het klassement. In je wedstrijd krijg je 20 meter Ja, springen. dat is dan weer een extra meenemen, meid. Zo werkt het net. Die Minne Smit. Hij begon Joert. Mijn persoonlijke record van Santje 36. Maak er een Santje 40 van en nu 18 meter 31. Ja, dan krijg je er haast een meter bij. Dat zien we bij de jonkies wel meer gebeuren, maar let erop wordt dat steeds moeilijker natuurlijk om zulke grote sprongen te maken. We hebben net gezien, hij springt er maar verder als het oude record van Rutger Haalstra. Want die hier 18:28 achter zijn namen staan. En die had er een meter bij opplakt. Ja. Het gaat heel leuk in die juniorengroep. Ja, mooi om te zien. De dames. 20 meter precies voor Sietse Bokma. Ja, stabiel. Netjes. Dalina de Jong, die maakt zwemmen in haar trainersprong. Hier gaan we Peter Faber, hè. Die krijgt die balsjes verstapperd. Ja. Zit wel dreigend in de stok, krijgt hier en hij gaat nou nog beter. Iets in koers. Ja, hij gaat nou te ver in koers. Ja. Dat is dan wel jammer. En daarmee blijft hij op het tweede plak voorlopig staan bij de junioren met Santje 34. Ondertussen hanteerde, ik weet het bij wat, maar wordt nou wel wat stadig roer met de 4 uur koers om er wat van te kunnen uitzien. Nee, voor je hanteerde is het net goed. Nee, maar die de Vlendier sterker. Ja. Peter Faber, hij komt op 16 meter en 16 meter 74 kunnen we nog noteren voor Peter Faber. Maar die blijft treden, want hij hier al Santje 34 staan. En hij staat op eerbiedige afstand van de nummer 2 Minne Smit met die 18:31 bij de junioren. En nog volle verder achter Rutger Haanstra met die prachtige nieuwe persoonlijke record van 19 meter 28. Nou, dan kan het wel eens interessant worden op de eerste batten, want daar staat kleer Marit van der Wal met een hele lange opzetstok om die pols voor te triuwen. Hij had hem voor een dame verschrikkelijk 4 uur houden.
Marit van der Wal op de vierste skons. Doekt Verheus correct achter de pols. Ja, dan wordt het weer spannend bij de eerste baten, want Ja, daar staat Bouwer Westert en die zullen wel haast ongeveer tegelijk in. Ik denk dat Bouwen eerst kort. Ja. Beetje houterige loop. Nou, Ja, dat zucht ik voor het we erom komen. die maakt de wetter en dus kunnen wij ons concentreren op Marit van der Wal. Wat de hut hoor. Maar wel een mooie stabiele sprong. En ik zie dat ze daar nou iets meer vertrouwen in had. Goeie loop. Zij nog verder als die 15 meter 39. Nou, net in deze sprong. Ik zei een goede loop, maar het eind van de loop werd toch wel redelijk dribbelend. Ja. Voorlopig blijft ze wel koprenner in de wedstrijd. Marit van der Wal met die 15:39, maar haar derde sprong is een wierdsprong. Ja, maar het vindt het hier net altijd even lekker in, dat zei ze. Het krijgt de volle weer om van de scores en daar werd de loop wat onzeker van. Maar ja, ondertussen had ze hier wel heel veel sprong. Fijke Stellingwerf. Topklasse. Ken ik het derde punt het helje. Nee, dat moet nou natuurlijk in deze fase wegen worden. Bolle je tenminste nog wat met shirten. En dat je weg, je kent het ook een keer misgaan. Dat je had erbij, ja. Nou ja, daarmee laat Fijke dus helemaal niks in, joh. Nee. Kijken wie het. Ja, en dan komen we toch stadig gewoon in de buurt van het einde van deze ronde. Ja, nou let we Rutger eerst maar even alle aandacht jou, want krijgt er wat beensketten. Had natuurlijk wel fantastisch wat laten zien bij de junioren krijgt. Ja, Isbrand Galema staat op de middelste kans de pols te zetten, maar naast hem bij de jongens, daar staat de man van de jonge nota Rutger Haanstra. Ja, junioren ondertussen. Junioren, Ja, de man die zich debuut maakt in deze categorie. En dat opziet mij een heel dik nijpersoonlijk record van 19,28 meter. En zo makkelijk, hè? 1,44 inderdaad. zo makkelijk. Als zo'n jongen de handruk nog bovenop leidt, dan waait het lekker makkelijk hoe de 20 als hoe deze jongetje meten. Rutger Haanstra van het Heidenskip. Ken Daar hij mooi nog erin. een keer vlammen? Nee. Maar Signore kan absoluut net meer steken, want hij, nou dat wil ik wel haast zeggen, nou, hij smiet hele hege eigen in elk geval. Dat is mij aan nog 2 keer, hè? Ja, en weet in elk geval dat hij weer omkomen mij voor de finale. Anneke Broersma bij de dames. Weer een Anneke sprong. Ik denk Ja, 4 centimeter verder krijg je als correct, denk ik. ze had tredje noteerd, tredje 20 noteerd, dus nog Nou, dit gaat je 24. kakje. Ja. Ondertussen zit Isbrand klaar. Isbrand zit een bol in de opbouwende fase. Die zit hartstikke mooi in de stak. Had al een mooie 20 meter del zetten. Zit er met nog mooier in. Oh, hij loopt hem scheef. In één keer draait die pols bij hem bij. En dan is de sprong oer. Ja. Maar ik deze man had gewoon nog 2 sprongen in de finale. Ja. Iets wat wij van met je net hier. Nee, dat is het verschil met de tweede klasse. Ja. Ja. Al maar ik wil zeggen dat die 20 meter in die je vanuit mijn klassement, als er nog 22 springen, dat telt dan net daarvoor telt in elk net. geval. Telt net. Maar het is toch wel lekker om, als ze lekker in de stak zit telkens, om nog 2 sprongjes te gaan. Ja. En dat ik wel even met zijn ruilen wil, zeg maar. Ja. Bij de jongens, nee, bij de junioren mag ik zeggen, staat klaar Thijs Jan Bootsma, de ene en laatste junior die doet in de reguliere wedstrijd. Om wat komt, De junior topklasse Ties Jan Bootsma. Ties Jan Bootsma.
Liets dribbeltje. Wel mooi erin. Te vier het koers denk ik. Helaas. Nee, ik kan hem net verbeteren. Bloed staan op die 15 jongetje. En alleen nog Wietsenauta zou daar nog een gooi doen kennen naar het eerste plak. Die jongetje 24, 28 van Rutger Haanstra. Maar dat is echt voor Wietsenauta een behoorlijke afstand, hè? Die er net elke dag samen even springt. Nee, absoluut niet. Ja, en dan staat op de middelste baan Freek Kramer kleren. En op de vierste zullen we nou Sigrid Bokma. En die kan nog altijd gooien naar de haardprijs bij de vrouwen. Ja, Maar dat wordt hem in deze Nee. sprong net. loopt hem bij de insprong eigenlijk al wel wat achterover. Bloed dus tweede steen voorlopig met die 1494. Ja, en dan krijgen we Freek. Direct een mooie, vakker een mooie 18. Dan hoop ik dat er een beetje veel zetten had. Marije Rijtsma. Freek Kramer. In de topklassers. Ja, nee, nou had het de volle wagen. Freek Kramer zit dus in de wachtkamer. 1884 had er achter zijn naam. Voorlopig vierde. Er gaan 5 man naar de finale. Naar het Bronsma's titelforum. Theos Hopma. Zou daar nog een gooi net doen kennen. Tevens Hopma die had zich voormeld voor de laatste sprong. Ja, eerst krijgen we Wietse. Wietse Nauta bij de junioren. Wils we te jaren krijgen van de speaker dat Theo Schopma net meer in actie komt. Die is toch wat geblesseerd raken bij die laatste sprong. Die houdt het dus bij 2 sprongen, die 28. En kan dus maximaal 6e blijven. Wietsenauta. Wordt hij voort oertroeft bij debutant junior Rutger Haanstra of kan hij de prijs nog opeisen? Deze is beter. Wietsenauta klemt de stok redelijk uit. En, nou, nee, dat is het rede baltje, dat is het andere baltje. Lang net. Dat is precies wat ik zei. Met deze stoklengte kende dat net heel. Daar loopt niks van. Ik zeg met het verkeerde baltje, Ah, ja. dan leid ik naar een blauw. Ja, ja. Hij is zoveel klassement gaan, want anders dan snap ik de keuze net om mijn kerel stok te springen. Nart Brandsma. In zijn concentratie, heel specifiek altijd binnen haar. Even de sprong helemaal doorrennen. Nog een keer. Zien of we dit, wat er in zijn kop had ik uitvoeren kunnen. Wat er eigenlijk zien, het is steken pakken, rocht oploeken en dan trots zwaaien. Sjocht even naast hem. Waar je het eerst. Marije Rijtsma zei geen dom maar eerst. Nart is een lepper die vaak wacht tot lacht oranje is, dus tieren wacht het. Marije gaat toch Ja. eerst. Maar Rij zet er mooi in, door droog te horen. Ja, Verbeterd had denk ik nog wel wat. Hier alweer in je ondersteen. Ja, hij is nog verder. nou, stok draait naar Roxford, dus Nart gaat alle tijd en ruimte naar om te springen. Nart Bronsma. Staat op het derde plak in het tussenstaan. 9 meter tolven. Zal er nog wel een paar centimeter gespeeld hebben willen. Goeie loop. Insprong wat matig, maar pakt hem nou toch wel mooi terug. Ja, dit netjes. gaat echt naar die 20 meter taai, hè. Ik denk dat het een 20 is. Heel keurig opbouwd. Dook iets voorbij de stok, bij de insprong. Dan gaan we daarmee de laatste... Nee, even zien. Want ik zag dat Fijke Stellingwerf bij de topklassers nog een keer leppen mij. Die had nog een sprong te boeren. Wat komt er op het boord voor Nart Bronsma? Die had hem van, ja, 19 meter 90. Dat betekent, hij blijft treden, maar hij verbetert hem al. 19 meter 90 voor Nart Bronsma. En die verzekert hem daarmee dus van de finale. In de topklasse gaat de winst in deze wedstrijd voorlopig dus... Nee, Sietse Bokma met die keurige 20 meter 24.
tweede plak is voor Isbrand Galama met 20-0-1. En Nark Bransma pakt het brons met 1990. Dat zijn de eerste drie finalisten. Freek Kramer eindigt als vierde met 1885. En het vijfde plakje is toch nog voor Jan Teerde Nauta. Ook het station, nee. Want die hier, 1829, wilst in de oorlogsklasse Bouke de Jong 1846 hier. Dus Bouke de Jong, mij hem straks op meidje voor de grote finale hier in Burgum. Marije Reitsma bij de vrouwen verbetert haar naar 3,16 meter. Dat is een vijfde plak. Ook daar zijn de finalisten bekend. Marit van der Wal wint met 15,39. Tweede wordt er Sigrid Bokma 14,94. En de derde plak is voor Tirza Bosma met die keurige 14,39. Dat zijn de drie finalisten. En bij de junioren, daar hebben we ook drie finalisten. Rutger Haanstra natuurlijk. Sjoggen eerst even hier naar vijf stellingen. Ik had hem nou al stil. Sjoggen eens even. En dit gaat volle beter. Ja. Sjurres. Ja, de drompel aanstaan wordt 1846 voor de finale. Dat is de aanstaan van Bouke de Jong bij de oorlogsklasse. Daar moet er heen om finalist te worden. Hier Fijker nog een sprong reserve krijgen. Die is in een kwijtrekken en dat zal een reden, dat is Ja. wat onder de hand geweest. Hè? Ja. Dus die Dit is een krappe nieuwtje, dus dan zitten er tussen. Dan had er hem toch knap gerecenseerd. 12 weersprongen. 18,80 meter zoeksteen op het scorebord. En dat betekent dat Fijke Stellingwerp hem hier toch nog in de finale springt. Vijfde wordt in de topklasse. Dat maakt een rap nou, en dan kan er voort weg. En die finale, die wordt nou taret. De beste leppers per categorie krijgen nog 2 sprongen in de finale. Ja, 1880 staat op scorebord bij Scons A. Die weer van Fijke Stellingwerf. En daarmee wordt hij de eerste finalist. Wil ze het al een beetje meer begint te skimmeren? Ja, En volgens wat mij. frisser wordt? Ja, ik ga alleen een jas ophellen. Ik waard echt koud inderdaad. Het is een beetje skier, het is wat bewolkt. 8 uur. Prijzen staan al klaar. De finale is, jongens. Dat is natuurlijk naast Wolnuwer naar de wedstrijd worden in heel rap tempo de prijzen nu deelt. En dan wordt het publiek verzocht, vriendelijk doch dringend, zo snel mogelijk het terrein te verlitten. Geen afterparty, geen nice sit. Dat had vanzelfs alles te krijgen bij de maatregels vanwege het corona gebeuren. Ja. Isbrand Galama, Sietse Bokma. Ja, jammer, maar daar doen we niks aan. Maar we hebben al lang geleerd dat er wel let worden mee en dat er in elk geval weer wat sport te zien is. Ja, er zit mooi minimaal 250 man op het beeld, maximaal. Meer mochten we net haar. Nou, ik kom hier in een shirt, dan redden we dat ook wel. Ja, en we zijn natuurlijk als leppers al je super blij met deze livestream. En ik verwacht dat er in Burgemeester thuis meisje, want iedereen zit te trappelen om sport. En dan Inge Haastra en Jongsma Hanneke West. En dan kunnen we nu al concluderen dat het toch gemiddeld jongen, een hele aardige wedstrijd is. Ik zie een protereerde vlakjes op mijn scherm en dat betekent dat er behoorlijk wat persoonlijke records leert binnen. Ja. Rutger Haanstra bij de junioren 19,28 meter, geweldig. Minne Smit leert bij de junioren zelfs 2 keer een persoonlijk record. Germ Terpstra bij de jongens. Oorl meter visie PR omheen naar 16,29 meter. En Fena Jongsma bij de Famkes. Maar die 23 echt een meter haast erbij. Ja, Dan kun je toch spreken van een hele aardige seizoenstart. dat gebeurt net vaak op de eerste wedstrijd van het seizoen. Want nota 2 draaien.
maar ik zei 23 meter noteringen. 12 van Sietse Bokma, 1 van Isbrand Galema. En Nat Bronsma zit er vlak achter mij, die 90. Ja. Dus echt dat niveau is heel behoorlijk voor een openingswedstrijd. Volgens mij hebben we vorig jaar redelijk lang wachten op een beetje stabiele 20 meter sprongen. Ja, dat ze dan nou al afvallen op de eerste wedstrijd. Dat belooft het goed. Wat met ik natuurlijk, want we hebben een kwarte periode naar de FK-NK. Dus het startniveau zal wat hoger wijzen moeten. Ja, het seizoen is in elk geval voorlopig vastgesteld op 11 wedstrijden voor de grote kampioenschappen. Bij de eerste 5 wedstrijden moet een tussenklassement opmaken om te zien water promoveert en degradeert. En na het volgende blok van 6 wedstrijden wordt bekendmaken welke leppers meiden we maaien onder het FK. Nou, op dat FK wordt de bovenste helft van de leppers selecteerd voor het NK. 14 letter, want het NK is dit hier precies de helft bestaande uit Friese leppers en de andere helft uit Hollandse leppers. Zo is de afspraakmaker dit seizoen. Ja, wordt het op het FK, het gaat op basis van het klassement natuurlijk. Alleen het FK telt mij voor dat klassement. Dat wie vroeger al zo? Ja, dat is nou ook nog zo. We hebben halve wedstrijden, daar valt de FK onder. En dan tellen de beste zo'n afstanden en daarmee plaatst hij voor een NK. Nou, dat maar we eerst nog maar even zien te helien, want we hopen natuurlijk dat de tweede golf corona ons net bereiken zal, maar Nee. dat weten we net. Nee. Dus alles is nog onder voorbehoud. Maar de eerste finalisten voor Burgum stenen Kleer. De 3 beste famkes. Ja, 2 denk ik. En dan zal in dit geval, de list is bij mij gevuld. Ja, daar van de meesten die later inschakelen binnen. De winst bij de famkes gaat naar Lisse van der Knaap. In haar allereerste sprong leert ze voort 14 meter 47. Daar is net één famke oorheen kwam, alleenig. Lissa geblesseerd aan de ankel en is per ambulance afvierd. En kan uiteraard geen finale springen dan. Ja. Nee. De eerste finalist bij de jongens is Douwe Abma. Die gaat te wetter. Bij de famkes. Daar dan Inger Haanstra. Dat zie ik wel heel netjes in de stak. Ik denk dat hij zich wel aardig verbetert met wat zal hier. In de voorronde 13 meter te zien. En op de middelste batten, daar zullen we onmiddellijk weer Fijke Stellingwerf, de man die het niet correct in zijn laatste sprong. Plaatste van de finale, 88. Ja, die zit nog in de flow wat het goed is. En Hopen soms dat werkt dat- het heel goed. Ja, dat staat mij in mijn kist. Ik ben nog jonge jongens, herstellen snel natuurlijk, dat scheelt ik. Ken hij dit nog een keer? Mooi erin, hè? Fijke Stellingwerf draait nog voort. De volgende interpreteert Net op. is Fenna Jongsma. Zij kwam tot 13,20 meter in de voorronde. Bij de jongens is de tweede man die in actie komt, Wietse Steensma. Heel schoft in die groep onder leiding staan met die 16 meter 21. Tot hij eruit werd waard toch Germ Terpstra. De jonge man uit Weensum die het zien PR met oorlmeter verpulveren. Op de eerste batte staat het tweede famke Kleer en dat is in dit geval Fenna Jongsma. 1884 is in de voorrondes. Daar is de finale opvult met Inger Haanstra. Ze eindigde eindelijk als vierde, maar het plakje wat vrijkwam door de blessure van Lise van der Kamp wordt toch haar opvult. Ja, wel mooi dat zulke dames dan nog 2 sprongen extra krijgen. En dan gaan wij de list mooi vol. In de voorronde kwamen tot Fenna Jongsma. 23. Maar dat, Oh, het is erin. ja, haar dij kent toch al net steken, want haar persoonlijke record staat nu op 23. Dat is meer dan 80 centimeter verder dan ze ooit hier, dus die haar dij is al goed. En daarmee Hanneke Westert dadelijk als laatste uiteindelijk zetten met die finale. Eerst, Wietse sprong heel stabiel, vond ik, de eerste sprongen. ja, bij de jongens Ja. hield hij 16 meters.
Wietse Steensma. Ja, nou had er hem hè. En waar komt hij Ja, uit? wacht, Die zeg, keer ik had ooit baltje. het baltje heen. En dat betekent dat hij verder is als 16-29 en toch de leiding weer overneemt. Ja. Mooie strijd in die jongensgroep. Ja, en zijn persoonlijk record staat op 1690. Nou ja, dat zal dit nog net redt er wijzen, nog maar verder als 1629 is het wel, denk ik. Ja. Freek Kramer. De tweede topklaster is Freek Kramer. Kijk, een stylist. Zit altijd... Ja, nou had er hem. Dit Maar is beter. het dit wordt wel een jongetje. Hupsakee, nou, Krijgt maar de een koers. Dat zien we toch slecht vanuit deze hoeken. Dat is wel jammer. Maar hij, Helemaal een jongen, we hebben graag een jam. Maar gewoon Ja. qua stijl, qua techniek, een mooie insprong. Altijd 33. houder van het Fries juniorenrecord. Ik lept Ja. in Burgum Ja. op het NK. Ja, jongens die het zeker wel kennen. Alleen ja, de maat nooit 20 in. meter 44. Ze maakt nooit in jongens springen die het 20, soms 30, 40 kilo zwidden binnen. Ja, dan wordt het een overhaal. Dan wordt het een overhaal, ja. Bij de Famkes, de laatste deelnemer in de groep, Hanneke Westert. Kwam daar 13,82 meter in de voorronde. Is hij mij nog altijd de eerste van de vrouwen die hier op papier staan. De volgende weekend proberen we mij een aantal Ja, Germ is ook hartstikke. Dus even afwachten hoe dit rent. Ik denk dat Germ eerst gaat. Ja, denk ik ook. Bij de jongens. Ik denk dat het weer tegelijk gaat. Toch een van de grote verrassingen, je hoort Germ Terpstra. Ze gaan tegelijk. Ja, we zetten wij mooi in, hè Germ? Germ Terpstra. Mooi hè, dat verbetert kapje in die stok. Hij zit nou wel iets minder mooi qua insprong. Ja, want hij is de eerste plek kwijt bij de jongens, want daar waar het niet correct 16 meter 62 liept. Ja, en Hanneke Wester die gaat zwemmen, dus die is klaar. Kun ze rap omklaaien. En dan mag ze nog één keer springen. En dan hebben we Naartwe. Naartwe middelste secondes. Stiet er klaar voor, stiet weer in zijn concentratie. Mooi, hè? Altijd hetzelfde beeld, altijd hetzelfde ritueel. Herhalen, focussen. Gerrit Terpstra, hij komt op 14,82 meter in zijn eerste finale sprong. Maar hij is inhellend door Wietse Steensma. Die mij de 16 meter 62 nog Gerrit Terpstra, niet correct zeggen. Toch, bij de vierde sprong was zijn oude PR niet correct. Ja, die is maar berg nou- ernaar. En dan zullen we wel van hoe die de stad springen. Deze kant Ja, dat hoor. is de eerste die deze kant helemaal overkomt. Komt toch met iets in insprong bij. Hij zit vlak bij Ja. het goede punt, Ja. maar krijgt net. Maar hij had nog een sprong, hè, dus... Nou ja, dat ken ik wel een beetje natuurlijk. Het is altijd alles of niks. Ja. Het valt nou even een peker wat de verkeerde kant op komt. Dit is al de tweede sprong dat ik zie dat er wat aan zijn pols gript. Misschien toch, ja, het zal wat een knikje bij de insprong gaan, lijkt het. Nu de dames. Freek Kramer had net een afstand gekregen, die is boeten de sectorland staat hier. Oké. En bij de vrouwen Terza Kleer. hebben we de eerste dame Terza Bosma. En die Nee. helpt nou het derde punt net. En dan staat er wat bij de junioren. junioren. Peter Faber. Beetje roeg tot nota. Maar wel een PR-sprong. Ja. Heel stevig. Ja, die groep die gaat als een speer, je hoort, want Ja, de bent zeker waar, die weten. gaan hun PR maar een meter verbeteren. Minne Smit en Rutger Haanstra. Ja, dat ben klappen, ja. kwam in de voorronde tot 14 meter 94. Maar ja, dat zou Peter dus ook wel kennen. Ja, ja. Rutte is een sterke fan. Kan de stok hem heel lang voortgaan.
Peter Vaal. Ja. En die loopt hem achterover. Krijgt de 4. Krijgt de 4. Die trakteert de voorste Riege even op een wietbak. En bedankt, zei ze. Ja, hij leidt haast op trapje toch? Oh, dat valt mij. En dan staat Isbron weer klaar. Isbron vind ik toch misschien wel degene met de meeste dreiging tot nu toe. Sietse zit echt goed in de stak. Alleen Isbron, ja, er zit meer viewer in, zal ik het. Ja, Isbron Galema is natuurlijk een man die echt alles een keer een Fries kampioen was. Steeds niet echt alles oer de 21 meter liept had in het verliezen. Dus in potentie zou hij hier een gooi doen kennen naar de haardprijs. Isbron Galema. Zijn eerste finale sprong. Nee. En ja, de punten. Kan er maar jacht horen. Isbron Galema met een uitsprong. Wat schande dat hij dan zijn koers gaat. Maar het zeggen Ja. spectaculair. Dit is wat we zeggen. Jongen. Hij zorgt altijd voor spektakel. En je weet het nooit bij hem. Het is pittig dat het zo'n eind uit koers gaat. Maar Ja, misschien krijgt iets overcorrigeerd. Maar wel werk een sprong met Riering. ja. Hij blijft dus voorlopig tweede staan met die 20-0-1 in de voorronde. Maar had nog een finale sprong te goede. Ja, bij de vrouw is dit intussen klaar. Sigrid Bokma. Zit op de tweede plak met die 14 meter 94. En gaat op jacht naar Ja, Marit. deze insprong is beter. Dan gaat ze meer voorwaartse snelheid en dan gaat ze wat te heur doen. Dan krijgt Wip dus eigenlijk altijd wat achterover bij de insprong. En dan juist een rukje op die stok en dan helpt ze de hele punt net. Minnen. Maak het hem klaar. Ja, de tweede junior. Ik die is helemaal een big smile, jong. Deze arena verlitten, want hij weet nog wel dat er zijn persoonlijk record haast een meter verder En die lijn houdt houdt. hem heel mooi op. Hè? Dus er is nog van alles mogelijk voor mij, jongen. Ja, die is heel goed bezig. En dan kun je vrij springen. Ja, hij doet er eigenlijk wat voorbij. En daardoor loopt er nou naar rechts, zeg maar. Ja, zal ik wel denken, wat had ik te verliezen? Ja, nee, dat is ik zo. Weig je maar wat, maar het pakt er nou even net goed uit. Nee, dan is er wat te roeg en dan doe ik er de rechts voorbij de stak. Ja, wat kan Sietse Bokma? Ja, hij springt stabiel. Mooie 20 meter dus. Ja, en nog altijd onder leiding. Sietse Bokma, de man die op 1 januari 2 keer die 20 meter grens passeert. Nou, dan ben je Sabisago in vorm. Ja, Wat kunnen we van Sietse Bokma verwachten? De eerste finale sprong. Zit er wel- Nee, hij had hem te vlakker in, dacht ik. Op het moment dat er insprong, dacht ik, dit is zoals de horen draaien. En dan kan je Fortron en Marit schakelen. Is dit al klaar? Ja. Sietse Bokma blijft dus onder leiding naar de eerste finale ronde bij de topklassers. Met die 20 meter 24. En wat kan Marit van der Wal bij de vrouwen? Zij noteerde 15 meter 39 in de voorronde. Neemt die afstand dus ik mee voor het klassement. Maar zal in de finale beziekje willen om de dijtitel, mogelijke dijtitel, nog wat meer glans te aan. De skansrecord hoort er hier mij 8 meter jongetje. En ik zei ze nog maar eens. De enige 8 meter sprong door een dame ooit maken hier in Burgum. Ja, die is beter. Oeh, daar komt zo'n. Daar komt zo'n. Daar gaat ze. Overma! En binnen. Nou is het wel helder. Ja,
Nog iets te voorzichtig met Ruud, hè? Mooi jongens. Ja, Litsen gaat wat vallen en dan valt ze voor roer. Nou, als een lepper alles erin gooit, als een lepper er alles erin gooit, dan vallen ze achter roer. En nu vallen ze oer, dat haast energie oer. Ze zullen misschien zelf een beetje schrokken, maar dat ze niet een keer zo'n tijd kreeg om te klimmen, zo heeg gaan. Ja. Nou ja, natuurlijk ook blessuregevoel, blessures gewoon, misschien bonken en dat soort dingen. En Klopt dat op het scorebord? 16-20? Ja, dat zou maar zo kennen. Dat is dan ik mijn aanstaande vierste sprong bij de vrouwen dit seizoen in heel Nederland. Ja, dat klopt wel. En dat is toch even een teken van de klasse die ze hier weer tentoonspreidt. Ja? Ja. En ze had nog een sprong. En ze mij nog een keer. Maar daarmee was ik toch wel redelijk stellig te zeggen dat de eerste dijtitel Ja, die is in de boezen. voor Marit van der Wal is. Bij de vrouwen. Er moet al wat vreemds gebeuren, hè? Nog een keer. Op de middelste storm beginnen we met de senioren. Dat is 5 storm over de beurt. Dan hebben we alle leppers een keer gewoon in de eerste ronde. En beginnen we voor de laatste finale ronde met Fijke Stellingwerf. Dat zit er wel mooi in. Maar het komt er net uit. Dat is wel jammer. Vaak wie het. Toch zal Fijke net ontevreden wezen met 18,80 meter. Een finale plak en een mooie klassementsafstand in zijn eerste topklassewedstrijd van dit seizoen. Het is mooi in de top 4 van het klassement. Dat komt dus keurig. Alsof het niks is. Marit van der Wal 16 meter 70. Dat is verder als welk PR dan ik bij de horenverhaalje. En dat in deze fase van het seizoen, dat is een goed teken. Ja, Bij de jongens dit kleer. Pietje Steensma. 16 meter en die oude 50 centimeter. nee, bij de jongens is het nou Appa. Sorry. Ja, ik zit even verkeerd erin. Nou, laat zullen we de jongens. Nee, te 4 vallen de wetter. En bij de Famkes, daar zit wel niet een mooi in de stak, zou ik zeggen. Maar Inger Haanstra. Inger vertrouwt het toch net en liet toch los. Dus het zal uit koersgang wijzen. Nogmaals, vanuit deze positie is dat moeilijk te zien dat ze van u zou draaien. Zij hier in de eerste finale sprong. Tredje 58 en is daarmee toch klom. Zij weer vierde en is nu treden. Dus zij had zichzelf op het podium leert. Ja, maar daar kan Fenna Jongsma nou nog verhoring in brengen natuurlijk. Ja, ken. Freek Kramer op de middelste batten staat klaar voor zijn laatste finale sprong. Die schrikt boetende sector. Maar wel een hele mooie sprong. Tenminste qua hoogte. Hij ziet heel genoeg voor een mooie dikke jongetje. Het is zien dat er wegen wordt in de topklasse, want het is of wierd of boetende sector. Ja, all or nothing. Alles of niks. En wij wachten natuurlijk nog op een alles. Fijke Stellingwerf voor de statistieken 16-54. Nou, Freek Kramer. De nummer 4 in de topklasse. Kan hij nog wat challeten? Wel mooi erin. Maar nee, te volle wegen. Ik denk de laatste stappen in de loop dat die wat minder krachtig in lieken. Heel grote stappen. Net naar de kant komt. Dus die verwerkt zich net in deze finale. Een wietsprong voor Freek Kramer. De wedstrijd groeit naar de eindta. Ja, en nu komt de leider. Wietse Steensma bij de jongens. Krijgt de leiding oornomen bij die 1662. En eigenlijk vind ik hem potentieel Joert Wol dat ik denk, er zit nog wel volle meer in. Ja, niks meer te verliezen. Nee. Steert al in. Ja, precies tegelijk. Nee, het helpt er net. En de dame helpt het ook net. 12 weer sprongen. Werd 12 sprongen tegelijk. Betekent wel alle aandacht voor Nat Brandsma over middels de scores. Die snapt het. Ja. Als je even wacht, dan
ben jou even het centrum van de aandacht. En dat is van het publiek natuurlijk. Ik vier wij het mooist. Het is sneu om de aandacht verdelen te maken. Er zit op dit moment nog een boven de jongens. Maar Nart Bronsma die zal ik nog wat sneller willen. De regerend Friese kampioen. Ik neem het dan maar een keer met dat prachtige Friese record van 21 meter 68. Op dit moment op 12 plakje bij 13 meter 12 gesprongen de voorronde. De dijtitel die is op dit stuit nog in handen van Sietse Bokma, maar die 20-24 had er niks voor hoort. Dat is dus de afstand wanneer hij Nart Bronsma op jacht mat, wil hij die dijtitel in handen krijgen. Laatste finale sprong van Nart Bronsma. Nee. Te Dit week in Nart Bronsma in spel. Komt er niet eens in de buurt van het derde punt. Nou ja, goed. Hij had het bezocht. Ken waarom zien op een aardig begin van zijn seizoen. Want jongetje 90 is gewoon prima afstand voor het klassement. Zeker. En dan komt Gern. En dan de jongens. Toch een van mijn favorieten qua stijl. Ik vind dit zo mooi met de zin. Insprong is nou wel wat minder. Misschien toch iets te gretig. Ben jongens die komen natuurlijk correct in de eerste klas en dan springen ze voort mij voor de prijzen. Ja, dan is het jammer dat de techniek net helemaal meer uitgevoerd wordt. Want hier kan je samen mooi springen. En dat gaan we natuurlijk zien met dat fantastische persoonlijke record van hem. Oordelmeter letter bij zijn persoonlijk record. En ja, hier bij de wat gebeurt je? Hanneke Westert. Ja. Wat doet die? Nou. Ik ga geen zeggen op baltje, maar dit komt was een hele richting het baltje wijzen. Daar is de te klappen afstand. Ja, dat is natuurlijk die 1447 van Lise van der Knaap. Ja. Nou, die helpt ze net, denk ik. Maar een aardige poging, wie het wel. Ja. Even zien wat er op boord komt. 14 meter treien. Dan komt ze aardig in de buurt, ja? Dan leidt ze er heel dichtbij. Dat betekent dat Hanneke Westert haar verbetert in de famkesfinale van 1382 naar 14-0 treien. Ze is van deze groep de vierste, maar de titel keert naar de dame die je net is. Mijn blessure, Lisse van der Knaap, die wint de eerste wedstrijd in Burgum met 14-47. Nou, dan ben ik benijd. Fjouwer goede sprongen laten zien. Is brand. Alle kanten al wel iets op best. Ja. Als hij nou het spoor pakt en hij krijgt zijn sprong gekrijgt had, dan kon de afstand van Vermeedje wel eens heel in geding komen. Ja, voor de meesten die de letter inschakelen binnen. In deze wedstrijd is de vierste sprong 20 meter 24 van Sietse Bokma. En Isbrand Galema kwam daar 20-0 in. Maar jeder in de tweede klas, wie er ene Bart Helmholt die al 20 meter 94 noteerde. De vierste afstand van het hele seizoen op nota. En die won de tweede klasse. Wat kan Isbrand Galema? De laatste finale sprong. Nee, dan wordt het te hut Die hoor. gaat nou te vlug naar de overkant. En dus blijft Jammer. hij voorlopig op het tweede plak. En kunnen we al concluderen dat de dijtitel die Joert naar Sietse Bokma gaat. Ja. 2024, dat is op dit stuit in de eerste klasse de vierste. Peter afstand. Faber en Teresa springen eigenlijk. Teresa is eerst. De eerste bij de Zit er vrouwen. netjes in. Goed te scheef denk ik. En Peter Faber redt het echt net. Deze Bosma komt direct over de voorkant. En op de Ja, en dan komen we echt bij de eind van de wedstrijd. Want we krijgen nog 2 vrouwen en nog 2 junioren en nog 1 topklasse. In het midden staat klaar Sietse Bokma. Hij weet al dat hij hier in de eerste klasse de winnaar wordt.
2024 is de vierde afstand ontnood. Dat kan zelfs nog verbeterd worden, maar net één kan ermee aankomen. En hij had dus een heel goed begin van dit nieuwe seizoen. Ja. Allerlaatste stroommeidje maar even verloren. In de nieuwe trainingspakken van het Heidenskip. En ook in het nieuwe tenue van het FLB. Ja, dat klopt. Ja. Maar ik even wennen. Alle nieuwe shirtjes. Dijkstra Draais met een nieuwe sponsor. Die neemt het oer naar een jarenlange sponsor van Friese Poort. Ja, dat klopt. Ik vind het prachtig mooie shirts. Mooie tenues. Zit er weer creërs voor. Ik ben heel benieuwd naar de leidershirts. De show Joert natuurlijk nog net omdat we geen officiële klassementsleiders hebben. Nee. Maar ik ga er een pikkelimp van opvangen. Maar ja, dat ben wel shirts best trots in springerkisten. Hey. Nou, dat zullen we dan wegens die bewondering kennen in de eerstvolgende wedstrijd. Ja. Sietse Bokma. De winnaar van de dijtitel in Burgerma. Wat wordt aanstaan? Ken er nog wat bij? Hij zet er wel bij mooi in. Maakt er wat achterom klauwen. Werd een Goeie creatiesprong. jongetje. Ja. Mooie serie Delzet. Maar hij wint hier de eerste wedstrijd van het Ieder 2020. Mijn beste wedstrijd. Touw los binnen de senioren. En dan zullen we jongens. Junioren, Menno Smit zit wel mooi in de stok. Ik denk dat er een bed verbetert. Balsje leidt nog wat verder. Ja, maar die is van Rutger. Die leidt Ja. mee te vierde. Klopt. Menno Smit springt een fantastische wedstrijd. Wiels Sietse Bokma nog een 9,22 meter noteert, zullen we zien zuster Sigrid Bokma. Nee, nou hier ze wel dat knikje in die sprong. Just het eigenlijk voor het gebeuren. Dan knikt ze wat achterover. En als just die stok. Sabor remje voor het recht. Ja. Dan loopt hem net naar door dit punt. Dan is ook bij de vrouw de dijtitel bekend, want die gaat naar Marit van der Waal. Nou, dat wist eigenlijk al, want die sprong, die schrijkt al 16 meter 70. Sabbatier dit seizoen. Prima afstand. En wat ze nooit doet, die titel bloedt voor haar. Ja, en Menno Smit. Santje 50 is weer een creëze afstand. Ja. Geen PR. Zijn Die PR 1830 hier helemaal net afbracht natuurlijk. Ja. Maar wel vlak bij zijn oude PR. Met Santje 36. We gaan er nog heen dus. Ja. 2 keer een Ja. keer als in orde PR. Ja. Dat is sowieso een prima resultaat voor de man uit Weesel. Zeker weten. Maar dan is echt bekend dat de eerste dijtitel bij de junioren is voor Rutger Haastra. Ja, en het komt om taai, hè, want als je je PR bij je debuut in de junioren verbeter je bij 1 meter en 1 centimeter, dan is die titel dik en dik verzinnen. Zeker weten. Rutger Haastra, lid zien waarom hij zien wordt als een belofte voor de toekomst. Ik denk dat we van hem nog hele mooie dingen verwachten kunnen dit seizoen. En hij zal in zijn debuut hier bij de junioren vast op jacht gaan naar die 20 meter. Dan hoop ik dat ze allebei wel de sprong even kunnen. Want ze hebben precies synchroon aan het kleerzetten. Ja, Ja, volgens mij hoeft het net. Ik ben de laatste sprongen. waar je het eerst? Marit van der Wal of Rutger Pier? Rutger Haastra moet ik zeggen. Ja, de stokkers staan allebei tegelijk kleer. Ze zitten allebei al in de concentratie, dus ik ben bang. Nou, dit is een mooi evaluatiepuntje naar de bondtafel van jongens. Kennen we net wat aan om het ons te beurt. Nou, Marit je het eerst. Marit van der Wal. Ja, mooie insprong. Zult er weer prima Volle uit. beter. Zij wint bij de vrouwje uiteindelijk mee 16 meter 70 en daar komt Rutger Haastra. Nee, het is scheef. En hij kan op het applaus rekenen. Hij wint hier bij de junioren in zijn debuut hier. Maar een keurig nijpersoonlijk record van 9,28 meter.
En daarmee zijn de prijzen verdeeld hier in Burgum bij de allereerste wedstrijd van het seizoen. We hinderen er iets, jongen. Wij verwachten natuurlijk een protte. En is die verwachting een beetje uitkomen, Bart? Ja, denk ik wel. Stabiele topklasse sprongen. Marity 4 springen, Rutger 3 Sjenlet. Dat er het niveau bij de junioren makkelijk omkent. Dus ja, ik denk dat we tevreden wijzen kunnen. Leuke ontwikkelingen. En voor de volledigheid zal ik nog even een keer de winnaars opnemen in de verschillende categorieën. Bij de Famkes geeft de titel naar Lisse van der Knaap met 14:40. Maar zij is blesseerd afvierd en zal het dus in het ziekenhuis jerematten dat ze woon had. Tweede plak is daar voor Hanneke Westert. En derde wordt er Inger Haanstra. Bij de vrouwen is Marit van der Wal een klasse apart, 16 meter 70. Tweede wordt er Sigrid Bokma met 14:94 en derde Tirza Bosma. En dan gaan we naar de jongens. Hele aardige categorie, met hele goede prestaties. Douwe Abma wordt de derde. Wietse Steensma, die waren in de wedstrijd tweede, maar verbeterd in de finale naar 16:62. En Germ Terpstra pakt er het zilver. Met een prachtig persoonlijk record van 16:29. Bij de junioren is Rutger Haanstra een klasse apart. Hij wint met een persoonlijk record van 19,28 meter. Minne Smit springt echt een prima wedstrijd. Verbetert hem naar 18:31. Dus tweede. En Peter Faber die pakt het brons. En dan hebben we nog de topklasse. En daar is de dijtitel voor Sietse Bokma met 20,24 meter. Isbrand Galema tweede met 20:01. Derde plak Nart Bronsma 19,90 meter. Freek Kramer wordt vierde met 18:84. En Fijke Stellingwerf die sluit de finale als nummer 5 met 18,80 meter. Daarmee komt er een eind aan de eerste reguliere vierleerwedstrijd van het nieuwe seizoen. Er zullen nou in zo'n hasten prijzen uitgedeeld worden. Het publiek zal vregen worden om zo gauw mogelijk het terrein te verlitten. Maar we kunnen stellen dat de sport weer op gang is. Dat er weer wat te zien en te beleven is. En graag zullen we ook weer bij een volgende wedstrijd. Bart Helmold, bedankt, gefeliciteerd, want dat is de eerste van de dag van het hele seizoen. Ja. 20:94 in de tweede klasse. Ja. Op naar de eerste klasse zoeksezen. En graag. Bedankt voor die bijdrage. Mensen thuis, bedankt voor het zien en het harkje. En vanuit Burgum graag ons een volgende keer. We wachten even op de winnaars Famkes topklasse. Eerst is er Jan Russen van de Knaap. Zij is er natuurlijk. Het is Hemsbrecht Gelsion die even een onderwoning. Tweede is er Jan Hanneke Wester en derde is aan Fenna Jongsma. Dus die gaat even nodig. Voor de jongens vinden we kiezen aan Gerrit Terpstra, Wietse Steensma, Douwe Abma. De junioren Rutger Haanstra, Minne Smit en Peter Faber. Bij de dames, Marit van der Wal, Sigrid Bokma en Tirza Bosma. En dan in de